en welkom in Hallen bij het listloekersdebat van de gemeente Noord-East-Friesland. We zorgen ervoor dat we jong wat verhalen te jaren krijgen van de politici, de listloekers van de partijen die je mij doen. Bent 10 partijen, die komen alle 10 mij haar listloeker on het woord. Ze zullen mij en war debatteren aan de hand van stellingen die vanuit Hallen zelf naar voren kwamen binnen. Daar dadelijk meer. We komen in de kunde met deze mensen als kandidaten. Wat rood haar om de politiek in te gaan. Ik op een moment dat dat net altijd lieke aardig is als je de sociale media een beetje volgt. En we zorgen ervoor dat alle partijen ik de kans krijgen om in een onderwerp dat ze zelf verkiezen mij haar eigen wichtigste punt te bestrijden ten opzichte van een orenpartij die ze ik zelf uitkiezen mij in een zogenaamd U-daag-debat. Dat doen we achter en wat terug, zonder pauze. Maar er zijn hier romme paden, dus als iemand tussentijd even naar het hoeske wil of zo, dat kennen al je. Zo ingewikkeld en dreig meidje het net. We zitten in een kerk, dus wat dat betreft dacht ik nog al de snijze kleren aan. Maar we kennen u hier verder gedragen als het weer een gewone politieke debatje, waarbij het soms even scherp mat, maar waarin we altijd met respect met en waar omgaan. Gelukkig kent dat hier in deze regio nog wel. Het feit dat we correct hier zitten van dit debat had alles te krijgen met het initiatief van plaatselijk belang hier in Hallen, die het zijn had van de bingenaagpunten die hier specifiek in Hallen spelen, dat we de politici graag van jaren willen. En daarom is het misschien aardig dat Sita van der Woude hier even komt, van het bestuur. Kom er even bij. Misschien dat je het kwart even vertellen kan, wat wie voor hem de reden om hier met dit initiatief te komen? Nou, allereerst hier ziet de griffier vregen inderdaad waar wij dat debat hier organiseren. Nou ja, het debat is mooi voor het dorp. Hè? En de punten die we ondroegen, die spelen hier ook. Dus wij hopen eigenlijk dat we daar een mooi debat krijgen. Is Hallen wat een politiek georiënteerd dorp? Ja, soms wel, soms net. Hè? We zitten nu aan het begin van de verkiezingen. Dat had natuurlijk ook te maken. Nou ja, er zijn wel allerlei Hallemers die komen binnen, die geïnteresseerd zijn in een debat. Dus we hopen dat het mooi wordt. Hoe is de opkomst hier op generaal? Maar Bij de gemeenteraadsverkiezingen? Oh, dan hebben we een goede opkomst altijd om te stemmen. Ja? Jazeker, ja. Maar er kan altijd nog 4% bij. Altijd. Nou, ik geef we daarvoor. Hey, dank u wel. Doen we. Bedankt ik voor het initiatief. Ja, daarmee best voor applaudisseerd worden, hè? Ik wil bij dit soort jongen altijd nieuwsgierig om te weten van, zit er nou een soort publiek in de zeel die nog ook griezelig in de argewage zit over van wat voor partij moet het worden? Of zitten hier al je mensen die het hun kar al lang bepaald moet? Waar weet het nou net van je? Even vingers omheen. Oh, nou ja, er ben wel wat stemmen te winnen. Maar er zit ik heel wat, laten we zeggen, mensen die lid binnen van de fanclub van de listloekers in de zeel. En daarom is het mooi dat we net alleen het publiek in deze zeel gaan, maar ik de mensen thuis, die het gewoon uit de luie stoel wij de verhalen jaren kennen die hier wij komen jong. Nou, ik ben benieuwd, en Jim denk ik wel, mij waar hier al hier op deze barkrukken komen en de debatten dus mee en waar vieren zullen. Zullen we er maar bij roepen? De eerste is de kandidaat van de ChristenUnie. Hier is Liesbeth Vellinga. Nou, goeie. Nou, wat een stevige muziek. Ja, lekker, hè? Ja. Ik denk, ken het in het kerken? Ja, het ken in het kerken. If you start me up, I'll never stop. Nou. Ja, ik zoek direct zeggen, want het is muziek van de Rolling Stones, toch? Ja. Ik vind dit dat je vaak draait wordt in het kerken. Nou, vast net, maar my best. Ja. Maar het gaat ik even om het gevoel dat erin zit, hè? Nou, kijk, daarom heb ik het uitzacht. Die power. Yes. Ja. Ben je zo'n powervrouw? Dat hoop ik al te wezen, want ik stier nergens voor de leeuwenkin en daar ga ik voor. Ja. Strielstrik helemaal bij. Nou, dank je. Op dit stuit wethouder, begreep ik? Ja. Dus hij is eigenlijk een beetje van de passie, de politiek, bestuurlijk, zo en ik nog die werk maken? Ja, zou ik het wel zeggen, ja. Het was graag bij of zelf? Wethouder? Ja, ik zou het graag nog een periode dwalen, want ik denk dat we maar hele mooie dingen bezig zijn en daar ben ik nog lang net mee klaar. Ja. Je weet waar er ook in, hè?
Ja, dat je naar huis kiezen. Ja. Deze mensen en die Ja. mensen thuis. Ja. Zeker, ja. Nou ja, een van de mogelijkheden om hun, ja, in elk geval te helpen, maar in elk geval te motiveren op die te stemmen, is om je dat goede verhaal te horen. Nog even voor de mensen die het net kennen, ben je nou wethouder, wat is daarvoor? Daarvoor ben ik werkzaam als een verpleegkundige in palliatieve en terminale zorg. Blinder. Ja, ik hou ervan om wat vermijzing van betekenis te wijzen. En dat kan je op heel veel verschillende manieren doen. En ja, mijn hart leidt bij de zorg. Ik wil graag sinds bewijzen van mensen die het wat minder makkelijk gaan. En bij de christelijke politiek. Uiteraard, ja. Nou, de Jos, die staan al je barkrukken, van links tot rechts. Ze zijn al jaar nog onbezet, door mij is die in uitkiezen. Waar was het zitten? Ja, het liefst in de midden, maar daar zit ik. Ja, daar. Ja, dat was vanwege de preekstoel. Ja. Nou, misschien dat je nog wel een preekje in toekomst, maar net van de kansel. Ik zou zeggen, zie je nu aan de rechterkant of aan de linkerkant, waar moeten we die wat plaatsen? In het midden? Ik ga een beetje hier in de midden zitten, dus mijn krijg er naar Jos. Is dat rechts van het midden? Ja, zij is rechts van het midden en zij is links van het midden. Zo hartstikke wel gelijk. Liesbeth Vellinga, we jaren die jong vers nog wel vaker, maar er zijn meer kandidaten. Van liberaal, wat eerst Fries, oh die komt dadelijk pas. We moeten eerst nog van gemeentebelangen. Adel Braaksma komt er maar in. Ja. Nou, welkom. Ik al met een stuk leven erin, Aro. Ja, ik die echt wel achter ik denk, maar vat het podium erop. Maar Heavy metal in het kerken, toe maar. ja. Maar ook is wat van dat stevige... Hou eens beide wel, maar dit is een kwart stukje van het plaatsje. Dit is een bepaald plaatsje waar ik wat rust in zit, maar echt wat kracht. En dat past er wel een beetje bij. Nou, even, we moeten die een beetje introduceren. Adel Braaksma, ja, daar zitten mensen uit de politiek. Ja, dat is de zoon van. Maar oren denken misschien weer van nee, hij is de heid van Adel. Dat moet de toekomst uitblikken natuurlijk, zeker. Ja. Maar dan heb je gewoon het politieke stokje wat oor. Ja, dat is voor wel. We zitten bij Maar je denkt precies, ik jij heel vaak dat in huishoudens de ben en de orden vaak strijden de politiek zo, maar je zit op één lijn. We zitten, ik denk van 400% op één lijn. Oké, en die 4%? Ja. Ja, daar ben ik toch weer benijd naar vanzelf. Dat zijn liefst nuanceverschillen misschien vaak. Hè? Dus dat, ja. Ja, maar voor de mensen die jij net kennen, want voor de mensen thuis dan nog even voor de zekerheid. Lokale politici, die doen dat in haar vrije tijd. Hè? Dus die hadden gewoon een baan bij. Wat is die dijstige werk? Ik ben magazinechef bij de DEM in Rinsmegeers, dat is een organisatiebedrijf. En daarnaast ben ik nou eigenaar van het bedrijvencentrum in Dokkum. En heb ik mijn huiskameraden op café in Jussers. Dus dat besturen we ook nog. En daarnaast ben ik voorzitter van de basisscholen. We zijn dan ingepetter. En secretaris van gemeentebelang, schaduwfractielid. Dus toen dacht ik, had die toer, ik ken die gemeente er hier wel in. Ja, dat komt wel op de deel. Dus hij had vroeger wel zo, de meesten die het hier oer gaan, mij net vregen. Degene die krijgt een oer kwartier had, die zwaar ik dat ze het hier krijgen. Maar komt ze nog wel eens thuis? Ik kom ook naar Wolst dus. Ook wel lokkig maar. Nou, hey, doe mij eens een plakje uit ziekje. Waar zou dat? Rechts van het midden, links, waar viel ze het meest thuis? Ik denk dat wij een hele mooie middenpartij zijn. Nou ja, Maar ik wel eens met ons schudden. Sjom maar even. Ja, de kansel die bloot vrij, maar ook deze kant. Nou, best genoeg. Ja, ik dacht correct, omdat dat komt, misschien ook wel omdat ik wel zin hier om die muziek, maar liberaal wat is Friesland, komt ik mij een kandidaat die er net om ligt, die je misschien niet al hier al wel kent. Hier is Siebe Vogelson. Nou, goeie. Ja. Ik wil best zo'n leven. Wat is dat? Ja, maar wel een beetje stevig wezen, hè? Ja, ik jou trouwens elke keer een hand die erin komt. Dat docht me trouwens in de kerk. Ik wil wat denken van de ouderling van dienst. Dan zo'n je dus alweer de predikant werden. Maar ja, je weet, ik ben koster, hè? Dus dat is een hele hoge functie. Ja. Nou, maar Ja.
Volgenzang. In de politiek, ik wel eens wat actief was in oorensectoren, met oorennammen en zo. Maar dat liberaal, wat is Friesland, waar moeten we dat ongeveer plaatsen? Ja, ik denk dat wij wel een beetje aan de rechterkant van het spectrum zitten. Ik al. Ja, toch. Ja, ik heb hier wat meer midden, maar nee, wij zitten wel echt aan de rechterkant. Dus net in het midden. Maar ja, verneem je daar op lokaal niveau wat van? Nou, weinig denk ik, weinig. Ja, op bepaalde onderwerpen verneemt het wel, maar ja... Als we eerlijk zijn, in de meeste onderwerpen ben je het echt wel eens. Alleen dus, de nuances zijn vaak het verschil, hè? Ja. Maar ja, je draait wat mee in de politiek. Wat doe je den jongen nog? Ik heb zelf een ICT-bedrijf. Daar doe ik netwerkbeheer van bedrijven. Daarnaast werk ik nog een 20 uur in de week voor de oogkliniek in Dokkum, ook als ICT-man. Ja, en voor de rest politiek, hè? Ja, maar dat kost een soort tijd, hè? Kijk, de meesten eens een idee aan hoeveel tijd dat je kwijt bent, hè? Nou ja, ik werk hier 20 uur in de week, dus ongeveer voor een baas. Daarnaast nog een 20, 30 uur van mezelf. En ja, politiek 20, 24 uur in de week. Dat is heel wat. Optellen, dan zitten we op aardig wat hoeren, ja. Dat kan je wel zeggen. Maar volviewen nog eens een periode van jou hier. Heerlijk. Heerlijk komt het wel. Heerlijk zelfs. Nou, als dat in de debatten straks blikt, dat jongen we. Maar zie je een plakje, ja, dat moet wat rechts van het midden worden, hè? Ja, dat... Nou, we zullen zien wat er aan die orenkant al hier komen. Maar we even... Misschien al bij de volgende kandidaat van de FNP is hier Pep Koenstra. Ja. Goeie, mooi dat je bent. Listloekers van de FNP, maar ik wethouder. Klopt. Het is wat een rare dubbelfunctie, toch? Waarom? Nou, we hadden in de politiek al gepraat van we hebben politici en we hebben bestuurders. En de politici zijn er om de bestuurders te controleren. Ja. En dan ben je ook bestuurder. Heel skoft al weg en dan ben er verkiezingen. En hij zegt, oh, dan gauw een oorpetje op, nou ben ik politicus. Sterker nog, ik ben de eerste van de lijst. Nee, dat is denk ik heel krachtig als dat doorst. Want als dat doorst, kan ik zeggen van... wij werken geen onderin als bestuurder, zeg maar... we kunnen hier aanstaan van alles roepen, maar het moet uitvoerbaar wezen. En ik denk dat we dat als in ieder geval bestuurder heel goed uitlezen kunnen. Dus eigenlijk ben alleen nog de wethouder serieuze kandidaten? Nee, dat zeg ik net. Maar het kan wel 2 serieuze kandidaten wezen. Oftewel, mijn collega, die pakt het echt zo op en ik, hè. Ja, maar in het kader van dat dualisme, had je nooit het idee van dat viel misschien toch net helemaal zuiver? Nee, dat is net weer. Want je dualisme is heel wat oors, dan neemt ze besluiten. We nemen ook geen besluiten. We komen ook natuurlijk op. Hè. We zijn met campagne bezig. En we gaan ook in ieder geval onjaar best hier voor. En dat is echt politiek. En wat viel jou nou meer? Bestuurder of politicus? Ik viel met beide, hè. Laten we dat voorop stellen. Want ik bedoel, oors zie ik net stingen. En ik denk dat dat een hele mooie combinatie wijzen kan. Wij de krachtdeel zetten kist. En wat krijg ik zei, je kan heel prut roepen, je kan heel prut zeggen. Maar als je weet van, het is echt uitvierbaar. En dat heb ik ontonen in. Dan denk ik van, dan past dit meer als een jas. Ik zeg even in de zaal, zo aan het jellen er ik wezen. Maar ik ga hem net jongen. Nee, aan die alles zit plat van RTV en OF. Maar een paar borrelnootjes en daar zit er wel voor. Want je had de vorige verkiezing een geweldige uitslag draait. Ik herinner me nog een foto die ik in alle lokale media stier. Weet je, als gekken opstien, zo enthousiast reageerde je hem op die einduitslag. Wie dat nou het Aantjelle-effect? Of leid hem dat misschien ook wel een beetje van duidelijk? FNP is gewoon een partij die voor gemeenschap staat. En de FNP die zit hier midden in de rij. En dat is de FNP. Oké, en de meesten natuurlijk ik, hoop je hem. Dat is de stemmerij op FNP, maar die hoef ik niet lid te werden. Bij de FNP is het altijd moeilijk om ze in te delen. Er zijn echt van die vogeltje-meesken, dat ben echt wat aan de linkerkant. En aan de andere kant had ik die plattelandsmeesken, die wat aan de kant van de BBB zitten. Die is misschien wat meer naar rechts willen en zo. Dus ik ben benieuwd waar je een plakje kiest. Links of rechts van het spectrum. Nou, ik denk dat het net zo vol uitmaakt dat wij hier zitten. Ik denk vooral... Nee, maar dat is, wij weten nou al hier waar je zitten gist. En ik ga nou wel even onjong dat het dus wel uitmaakt. Ja. Nou, ik zie Bouwina, hoor. Wij was me haar. Links of rechts? Oh. Dit docht me denken aan Rutte, die op een gegeven moment ik een helplijn inraap.
Dat ken je net, dan maar nou zelf. Nee, ze is meer rug gewoon. Maar nou, zegt toch, jij als listloeker, waar is het zitten? Ja, ik ga aan die kant. Aan de rechterkant. Ja, ik zo zit, het valt me op, maar het gaat net om mij. Het neigt naar rechts. Vond we zitten kennen. Ja, dat los van politiek. Benijd waar de volgende kandidaat zitten gaat. Peter Damstra van de VVD. Ja, heel hè. Peter, welkom. Nou, opkomen met Coldplay, dan waren je wel, hè? Jazeker, dat is een geweldige band. En populair bij een heel soort mensen. Dus een beetje vonden dadelijk van die hak ben. Precies, want we willen bij de jongeren en bij de ouderen willen we graag te plak wijzen. Dus vandaar Coldplay. VVD is wat een chameleonpartij, of niet? Wat bedoel je daarmee? Nou ja, ze kon in het vorige kabinet heel goed met zeg maar, rechts. En ze kennen nou weer goed met D66. Dus het is maar krek een beetje van hoe de wind waait. Nou, dat is net echt zo. Dat hangt ook wat van de punten nou, die er binnen en hoe je jezelf ter plek zetten wil. Ik bedoel, we willen graag meeregeren om een beetje te voorkomen dat D66 en CDA een beetje te links worden. Dus en we willen graag een beetje rechts van het midden en alles goed aanpakken. Rechts van het midden, nou die krukken die binnen haast op je. Dus, maar... Uiteindelijk zitten zij links. Ja, het is maar kijk hoe je je ervoor stelt. Hartstikke lief, hoor. Maar even over de politieke aspiraties van de VVD in deze regio. VVD had het hier altijd dreig, hè, om die orenpartijen op te boksen. Soms wel, maar dat is de vorige keer wel aardig goed beslikken. Want uiteindelijk gaan wij hadden het goed voor met de ondernemers. En die willen wij graag stiepje. Maar een hele hoop dingen... Ja, maar ze stemmen net alweer op hem. Nee, nou ja, dat moet verhoringen komen. En we zullen zien of we dat weermeidje kunnen hier. En daar beginnen we van jongens bij. Ja, nee, en als je dan al moeite hebt om erin te komen en je zit erin en dan rennen je kandidaat niks nog voor, dus ik vervelend. Hè? Ja, dat is jammer genoeg gebeurd, maar we moeten vooruit zien en we gaan er strak voor. En we zullen zien dat we er minimaal in, maar eigenlijk willen we wat 3 zetels weer omgaan. Goedemorgen. Nou, zo, dat is wel de inzet die we graag jaren willen. Ik nog even om in de kunde te komen. In Dijstig werk, ja, een soort documenters in elk geval zullen wel weten. Waar het op is en wat het op doet, maar van die peroren. Ja, en we kunnen ook in documents verder gaan, maar dat... Dat vind ik ook geen probleem. Nee, dat dacht ik al. Nee, ik ben bedrijfsleider bij Lippe Wonen, zit in de woninginrichting. Daarnaast heb ik als hobby de muziek en daar doe ik een hele hoop in. Ik ben getrouwd, gelukkig getrouwd, 4 band, echt een gezinsman en ja. En nou de vrije tijd wat stekken in de politiek. Absoluut. Zo, ik heb uiteindelijk, voorheen had ik wel wat in de politiek zitten. Toen mijn dongere deel had ik in een commissie zitten voor de VVD. En ik bestuurlijk altijd wel actief is, maar nou echt in de skienwerper als leefsloeker. Precies. Ja, Jos van het Midden, hè, begreep ik. Ja, en dan gaan we aan die kant. Zo. Peter Damstra. Nou, zinderschrik zeg ik al. Je al meestal mij van die Joskes hier in de ziel. Dus onhang is er zeker, maar de listloeker is er ik. En dat is Marije van der Staal. Welkom, mooi dat je erbij bent. Wat voor muziek wie dit? Dit weer The Last Ride of the Day. En waarom hier zit u het keer trouwens? Nou, het is voor mij wel een beetje exemplarisch. Het is, als rietslid dan luister ik dit nummer heel vaak voor een debat of een rietsvergadering. Het is voor mij wel een beetje een energizer. Ik krijg er altijd wel even een kick van. En het is ook een metaforisch nummer. Het staat voor de laatste rit van de achtbaan. Een beetje gelijk om het leven. Je weet net waar het heen gaat. Het gaat met ups en met downs. Maar je moet eigenlijk positief en vol verwondering blijven. Net verbitterd rijtje. Nou, en dat is ook wel een beetje hoe ik in het leven zie. Wat een mooie positieve vibe, jouw sterren. Ja, zeker. En dat is dus zit ik wel, het is wel een lekker nummer. En ik denk dat het ook wel goed staat voor de energie van zin. Wij hebben wel zin onder het. Ja. Maar dat is een linkse partij, dat maakt wel zin, toch? Ja, progressief, ja.
Ja, daar ben ik. Mensen die zitten, ja, links, dat ben vaak zwoere mensen. Die zorgen overal de problemen van. Nou, misschien na je dit noemen net meer. Nee, daarom, ik denk van, dat mag ik even nog een water stellen. Ja. Net zoer en net dwars en alles verkeerd, maar... We moeten echt met elkaar hetzelfde doel en volhouden, er vol voor gaan. Dus, ja. Nou, hier begrepen, dit is een listloekersdebat. Ja. Op wat voor plak staan jou? Ik sta op nummer 2. Ik ben duo-listloeker samen met duo-listloeker Mark de Boer. En wij doen het jaren. Maar je weet het principe van een listloeker, hè? Een listloeker is nummer 1 en de rest is dan 12, 3 of jou. Maar... Ja, dat is in een hele hiërarchisch georganiseerde... Daar zit die dwersigheid al in, hè? Ja. Daar ben we ermee. Nee, we leven echt wel in de kracht van samen. Dat willen we echt met z'n beiden uitstralen. En dat willen we met de hele club uitstralen. En ik denk dat we dat echt met duo-listloekerschap uitstralen kunnen. Ja. Wat was die duistig lippen? Ik werk in de Zwarg, ik ben ondernemer in de Zwarg. En daarna is er rietslid, dus dan bloot... Ondernemer in de Zwarg? Ja, klopt. In dagbesteding. Dus wij vangen daar iets mee op. Ja, daar heb ik een heel rare verhaal nu. Hè? Dat een heel soort mensen die het ondernemer binnen in de Zwarg, dat die dat vooral door om rekkentjes te schreeuwen. Nou ja, het maakt wel draaiende bloemen, maar dat maakt net het doel weg. Nee, maar du wist wat ik op doel. Hè? Er zit nogal wat kaf onder het koor. Ja, dat is een heel Had je er last van als ondernemer? Nee, daar heb ik geen last van. Ik steun me daar echt net zo bot om, want je maakt het dwaan, zat je zelf denken dat het goed is en dat je maakt het gewoon goed dwaan. Er is heel veel wet en regeljouwing en ja, ik vind het eigenlijk heel jammer dat zorg-cowboy-imago heel wat onder zwaar kleeft. Want er gebeuren echt heel veel goede dingen, er gebeuren echt heel veel mooie dingen. Ja, die rijdt je dan wat naar de achtergrond, denk ik. Maar. Nou, ik moet eerlijk zeggen, cowboy wie net het eerste werk onttocht toen ik thuis zei. Zie je een plakje? Waar worst? Links, rechts? Ja, het maakt het hier niks uit. Zo, dat jouwt ik alweer om. Je kan me elke keer als het erop komt vol geerwerken. Marije van der Staaij van Zin. De BBB dacht ik mij. Leuk, hier is Lamme Dijkstra. Laat het mooi dat de beste. Ik al best aan energiek noemen. Ja, natuurlijk. Ja. Daar komen we voor. Wie wil rock you? Oftewel, daar binnen we voor. Okay. Ja. Maar die meest bij de horen, want ik ben neutraal, dat begrip ze zelf al. Sterker nog, ik wij net eens in deze gemeente, dus ik zo wolle ik mij er net in stemmen. Maar dat is wel wat hoors. We hadden in gezicht wel vaker, jongen, ik bij oordenclubs, maar eindelijk is het kwartje van BBB. Nou, dat klopt. Precies. Ik ben wie er worden met die eten. En ja, nu bij de BBB viel als een warm thuis. Eén grote familie. Ik wil bijna zeggen de poort in de groen. Maar daar stemmen we ervoor. Binnen voor de boeren, de burgers. In de zeker, net te vietten, voor de beweging. Ja, de beweging. Ja, je bent wel wat. Je bent van de beweging. Ja, klopt. Het wel. Mooi zo. Een echte sportieve beweger. Zo is het. Ja. Daar komen we voor. En de bedrijven net te vietten natuurlijk. Nog een B erbij. Ja, nog een B. De BBB. Ja. Elke dag beter. Dat ik. Ja. Daar komen we voor. En we leveren hier. Maar het momentum is misschien wel wat voorbij. Of we heel eerlijk zijn. Als ik heel eerlijk ben, juist niet. De mensen gaan nooit eigen iepen van bij het kabinet. Dat denken, het zal slecht weer het oren niet. Ze zal niet de kans krijgen om zich op de langere duur te bewijzen. En inderdaad, dat komt nou langzaam maar zeker, komt er al hier boven tafel. En we gaan ervoor. En in de duistere glippen, waar hou je dan met waanden? Oh, een hele protte. Ik ben Area Sales Manager. Vanzelfs, Area Sales Manager, geef Friesk voor... Ja, steeds maar commercieel directeur. Zo kan ik het eigenlijk nemen. Maar dan ben je een bedrijf wat biologische groenten maakt in potten. Dat doen we in Houwelwijk in Friesland. En ik ben verantwoordelijk voor zeg maar Oost, Midden en Noord-Europa. Oh, ik dacht Nederland, maar heel Europa. Ja, het is een man denkt grut. Wie denkt inderdaad grut? Maar ik heb 40 hier zit ik al in de voeding. Ik denk dat ik er best een beetje verstand van heb. En daar, uit de klei geboren, om zo maar te zeggen. Maar leidt jou het en ik bij de biologische boer? Het is de complete landbouw. Alles wat ermee te maken zit. Iedereen jou toch biologische groenten in potjes? Ja, dat doen we. Maar dat hebben we inderdaad uit de polders. En dat wordt omplanten op dit ogenblik inderdaad. Dat we steeds van we nou omplanten. Dus de oogst is in naaier. Dan wordt vervouwd hier in de pot en vogelt hier naar de winkels.
Ja, maar het komt mij er even om van, leid je het nou bij de reguliere Tuurlijk. tuinbouwer en landbouwer of is dat bij de biologisch? De boer moet zelf bepalen, kennen wat hij wil. Dus als hij zegt van ik wil vee houden, ik wil akkerbouw houden, ik wil gebruik maken van ontiegelijk goede groenjaren, dan moet ze dat doen. En wil ze biologisch, moet ik een ruimte verwijzen, tuurlijk. Maar als het in die potje moet het biologisch zijn. Dan moet het biologisch, ja. Nou, dat is helder. Zie je een plakje? Ja, ik denk dat zo ik daar die achterkant wat op ziek is. Ja, dat hier zal zijn. Dus ja, dat kwart nou aardig in zo langs maar om. Maar goed, ik ben benieuwd waar de volgende zit. Dat zou samen bij de orenkant wezen kunnen. Hier is voor de Partij van de Arbeid Griete Skaafstal. To my love, took it down. Climbed a mountain and turned around. Nou, zo, Griete, welkom. Ja, dit klinkt alweer heel oors als al die oren. Hè? Ja, en nou ja, ik moet ook heel eerlijk, het emotioneert me altijd dit noemen. Dus, nou. Ja, had ze een brok in de kiel. Ik zag het, ik kon die. Wist je wat u zitten? Of liever net? Ja, ik herpak mezelf. Ik ben soort onderwijs met mijn dochter en we gaan een gezamenlijke playlist. En zij is 16, ja, ik ben dat ver gepasseerd, maar we hadden dezelfde muzieksmaak. En ja, dit nummer, als dat er voorkomt, rijden we eigenlijk altijd beide stil. En, dus dit is echt uw gezamenlijk nummer. En het staat van reflectie op jezelf, maar het staat ook op het proces in het leven. En er zitten een aantal mensen hier in de zaal die dicht bij mij staan, dus die weten ook wel een beetje hoe dat al in vroen is. Dus het is een heel mooi verhaal. Hoe jezelf, maar ook hoe politieke verschuivingen en hoe de landslide. Want we zitten wel op een kantelpunt in de wereld, denk ik, op dit moment. En daar is van nodig dat er een goede balans komt op links en op rechts. Zo, nou, dit is even een binnenkomer. Ja, je mag eigenlijk vast even met u praktiseren en dit nodig ik uit om een heel soort oorvragen te stellen. Maar laat ik me even beperken en mezelf ook even herpakken. Want het gaat hier met name over het politieke verhaal. En dan zorgen we roenom in het land dat al die listen van GroenLinks en PvdA in waarop gaan. Dat wordt ik in je partij had begrepen. En je eigenwijs zelfs toch weer als PvdA. Ja, maar dat kenmerkt mij ook als persoon. Ik ben wel een beetje eigenwijs. Maar er zit een bestuurlijk proces onder. En dat moet op provinciaal en landelijk niveau zelf maar verder uitkristalliseren hoe dat eruit komt te zien. Onze lijst ben wel duur lidmaatschappen zeker. Dus ja, word je links, Partij van de Arbeid, word je iets linkser, kun je bij je te lonen. Ja, maar die mensen die zitten bij Zin, Bigelix. Hebben er net van tevoren eens even over praat van, nou, we moeten eens ophouden met die flauwekul van verschillende partijen. Dat ken ik wel in je werk. Ja, dat is altijd een overweging, maar dan moet ze op landelijk bestuur Zin wel erkennen als de GroenLinks vertegenwoordiger. En... Ja, je moet je net verstoppen achter landelijke partijbesturen. Als je hem zegt van wij willen graag werkje met Zin, dan ga je hem daar zelf over. Dat zullen we ook krijgen. Zoals Zin ook naar de verkiezingen verder gaat. Het zou samen kennen dus. Nou ja, je mag nooit iets uitsluiten. Oh, nou, maar nou mag het niet nieuwsgierig. De kans bestaat dus dat na de verkiezingen nou 12 verschillende partijen in één toch weer bij en waar komen? Ja, in politiek je alles verwacht. Dat hebben we al hier meerdere maanden. Ja, maar als ik nou kiezer ben, dan wil ik het graag voor de verkiezingen weten, hè? Nou, dan jou ik je nog een keer. Als je links wil ik hier voor de Partij van de Arbeid, wil je nog links een keer bij ons te lonen. Als je het verkiezingsprogramma zo nou onderscheiden wij ons ook op de duurzaamheid. En op het groene karakter. Ja, en wil je meer lokaal of oors. Ja, het maakt de mensen zelf een keuze maken. Ik voel dat er wat omkomt, dat er nog wel wat gebeuren gaat. Maar Griete, dank u wel. Door mij een plakje zieken. Ik hoef eigenlijk net te vregen van weer. Ja, maar ja, we hebben Jedder en ik al constateerd. Als je uiterst links zit, dan is dat voor de meesten thuis uiterst rechts. En oorsom, dus wat maakt het uiteindelijk al hieruit? Margriete had haar plakje voen. Hier hebben wij een kandidaat van D66. Hier is André Beeksma. Het wat wil je? Here comes the sun. Here comes the sun. I say it's alright.
welkom, Beetsma. Hier komt de zon, het zonnetje in huis. Ja, wij proberen een wat positieve gedachte erin te brengen. En dan daar komt de zon wel een positieve gedachte. Nou, D66 had in Noord-Friesland wel wat een verliezen. Net een constante factor in de politiek. Maar je hebt toch, het kan ook wel wat wezen. We gaan landelijk de wind in het zeil. Dat kan ook Jerik wel weer eens geven. Ja, het kan wel, zeiden we dan. Het kan wel. Het kan wel. Ja, dat klopt. Het is de Schoffelien dat deze 67 in de rier zitten had. Van Dongeradeel, toen in die tijd nog. En we wonen dit hier maar wel eens proberen om in wat Friesland een zit te krijgen. Of niet meer. Ja, maar ja, toch al zo'n soort partijen mee. Ik weet er nog net in waarvan je zei van, nou ja, dat zit dicht bij u, zin, biegeliks. Nou, één ding wat ik voorop stel, als ik om me heen is en de gesprekken die we er nooit aan hebben, zitten we altijd vrij dicht bij elkaar, ben ik bang. Want hoe je het ook wendt of keer, wij willen dus altijd inzetten van hem, van de mensen. Wat is dan voor een onzin dan om als naar je partij toch weer mee te doen? Jongeren. Ja, je zit er verbindt, hij zal je mijn waarin is, maar we beginnen wel een naar je partij. Ja, even een goede ding, wij zijn net een naar je partij. Oh nee, maar die het nou weer mij doet je. Ja, die het over mij dacht. Dat doe je ook generaal, je zit er van, nou, die jongen oren. Nee, dat is not my cup of tea. Ik wil wat oors. Je hebt wat bij. En, en we willen wel wat vrolijk brengen in deze gemeenschap. Laten we dat wel voorop stellen. Want zat bezeten, we het kan wel. En we willen echt wel meer nog voor hem staan en meer met de gemeenschap doen dan we de nota die in hebben. Wat doe je in Dijssig Lippen? Ik ben, dat is een goede vraag trouwens, want ik heb meerdere petten op. Maar ik ben van mijn bedrijf ben ik projectleider in de weg- en waterbouw. Je ging over de infrastructuur. Ja. Maar dan de hudde, hè? Net die van die kabeltjes van de IT en zo. Nee, die ben dus te lieds bij horen van wat groter buizen. Maar dan had ik begrepen dat ik wat een acteur binnen. Ja, ik wat in het toneel verhouden. Ik ben hoe makkelijk zeg ik regisseer, ik schreeuw en ik speel zelf toneel. Politiek is ik theater, toch? Dat is het grootste theater wat we in Nederland hebben. Nee, wel. Maar betekent dat dat je hem hier, uw jong al je vergek hoort? Nou ja, laten we één ding vooropstellen. Ik denk dat ik voor Holland spreek, dat het hier op het podium, dat is toch wel wat. Ja. De planken vielen goed. Ja. Nou, als je maar goed onthouden dat het te dwaan is om al die mensen die je vertjent worden. Dat is correct. Dat ben ik volkomen. Dat is correct en geheel juist. Nou, dat lijkt mij een goede conclusie. Nou, dank u wel. Zie je een plakje? Ja, het kwaadaardig in. Ja, op het eind. Nou, dan zie je denken, nou ben we er toch aan Jonkel Lietsen wel. Nee, we binden nog net, want we gaan ook nog een ziende kandidaat, een oude getrouwe van het CDA, Geertje Skoorstra. Geertje, mooi dat ze best. Ja, ik zei oude getrouwen, want ja, de best al eens vaker listloeker wist. Hè? Ja, dat klopt. In 2022, toen mocht ik, Kronenbak, als listloeker, ja. Ja, en ik zo'n soort verhaal van mensen die zitten van, ja, maar in de politiek, ja, je mij net zeggen, is het wel of net leuk, maar het is belangrijk, maar het is ik zwierwerk. Dan is misschien ik wel mooi dat je naar fjouwerieren zit en nog maar eens een oor. Nee, zeker niet. Het is juist mooi werk, want ik vind fjouwerieren eigenlijk veel te kwart, want je zegt nooit, je hebt wat opbouwt, je hebt zaken in gang zet. En dan wil ik eigenlijk wel weten van, nou, wat is het effect ervan? En kunnen we daar nog bijsturen? Daar wil je bijwijzen, ja. Ja, je had echt het idee dat Aron of jou, hier ken ik echt dingen aanwijzen die weer net of ooit gebeurd dat ik er net wist hier. Dat is een interessante. Ja, ik denk het wel. We hebben echt wel bij bepaalde beleidsregels, hebben wij echt stuur van hoe wij dat wel zorgen. Hebben we amendementen op inzinnen, bijvoorbeeld bij recreatie en toerisme. De beleidsregel hebben we echt bezig geweest om dat zat te krijgen. Dat wij zeggen van, dit is een duidelijke regel. Hier kunnen we moeten voorten en dit is net betuttelend of vervelend. Nou, daar hebben we echt dus stempel op gedrukt, ja. Van oudsher is het Noord-Eersten van Friesland een christelijke regio. Daar had hij in de West dat partijen als het CDA of voorgangers daarvan de absolute meerderheid hier. Is het goed dat dat net meer zo is? Ik vind het heel belangrijk dat elk zich vertegenwoordigen voelt in de gemeente. Dat is altijd mijn belangrijkste punt. En daarom vind ik het heel belangrijk dat we als partij naar elkaar luisteren, ook in het debat, in de riet zelf. Want echt, er zijn echt wel momenten geweest dat ik echt wel dacht van, wat ben ik blij dat dat riest en dat zijn had, want dat had voor u echt wel een keerpunt geweest. En dan denk ik, dan zet u wel
dan doet het mij waar. En ik vind het heel belangrijk dat elk zich vertegenwoordigen voelt. En dan denk ik dat is. En als iedereen zich vertegenwoordigen voelt door het CDA, nou ja, dan zullen we het zien. Dan wordt het 29 zetels voor het CDA, maar dat. Maar er 16 Sjerken, dus wat dat onbelangrijk is, is een thuiswedstrijd. Ja, dat zorg ik zo wat over. Ja, en ik verdij zeker. Oh, ja. En misschien van de rest ik wel. Want die zuilen van vroeger zaten we ze hier, die binnen lang verdwongen. Hè? Nou, dat zei je wat. Als we nou zorgen naar social media en de bubbels waar we in leven, dan denk ik soms wel eens, die verzuiling kon haast nog wel eens erger geweest als toen. Want toen tochten we echt nog meer aan elkaar. Nu is het vooral met zien elkaar. Ik vind dat, ja... Ja, toch een algoritme worden we in een zuil dwongen misschien. Ja, dat zorg ik wel zo. Ik merk het ook aan mezelf, dat ik op bepaalde hoeken denk, dan merk je niet eens van, ik ga die andere partijen helemaal net voorbij zien komen. En ik denk, dat komt toch door het algoritme. Dat is best wel eng. Ja, heb ik weer wat geleerd en goed om je dat te realiseren. Dank u wel daarvoor, maar nog even kwart in Dijstig Limmen. Ben ik maaiwerker bij de gemeente Midden-Groningen. Midden-Groningen? Ja, Hoge Zand. Midden in de... Lang zo leuk net als wat is Friesland, toch? Oors leuk. Ik had er wel... ja... Ja, ik had daar mooie uitdagingen te doen. Ja, we zitten daar met de aardbevingsproblematiek. Ik zit bij bouwwenning te zich, dus daar hebben we heel soort mee te krijgen. En dat is juist wel een heel soort zaken. Die ben wel schrijnend. En dan denk ik van, nou, dat ken ik ook. Dat is als persoon, als professional is dat een uitdaging, maar het is wel heel erg wat er gebeurt. En dan denk ik van blij dat wij dat hier in Friesland, dat we daar nog oors in binnen en dat hier nog aardig in de perken ligt. Er is nog maar één barkruk hoor, dus ja. Viel ze daar wel wat thuis? Zeker. Ja, dat komt wel goed met Lamertje. Ja, oké. Ja. Nou ja, we hadden al geconstateerd dat links of rechts Joert de Dijkse volle net minuut maakt. Sterker nog, we hebben zelfs al geconstateerd dat zelfs tussen de verschillende partijen op lokaal niveau die verschillen vaak helemaal net zo groot binnen. Daarom zullen het hem jong ik in de debatten vooral gaan om de details. En omdat we hier in Halm binnen het ik nog eens een keer details die het benamen via plaatselijk belang van Halm naar voren schoot binnen in de vorm van 4 wichtige stellingen. We hadden het zo betocht dat iedere keer 2 partijen oer een stelling debatteren, met elkaar in gesprek gaan, dat het net echt een debat wordt. En dat we daarna de orenpartijen nog kwart even de gelegenheid houden om oer datzelfde onderwerp ik wat te zeggen. Dan geven we oer naar de volgende stelling en vervolgens hebben we bij hetzelfde riedeltje, de jongen die het net debatteerd had, krijgt even de gelegenheid om daar toch nog wat van te zeggen. Of hij of zij dat wil, want het hoeft zelfs net. Laten we gewoon direct maar losgaan met die allereerste stelling. En die komt hier dadelijk ik achter u te staan. En daar wordt debatteerd door Bert Koornstra van de FNP en Siebe Vogelsang van de Liberalen in Noord-Friesland. Dus dat die hierheen komen. Dan zie ik hem nog even voorlezen. Behoud van grote bedrijven en werkgevers in Halm is een kernwaarde. Als regelgeving of netcongestie banen bedreigt, moet de gemeente alles doen wat binnen haar macht ligt om die bedrijven te behouden. Koornstra. Nou ja, dat is heel tierenwigger natuurlijk, hè, maar er zit natuurlijk een heel groot verhaal achter. En dat is het sociale, economisch verhaal. Hè, maar daar lees ik gewoon 2400 banen steken. Dat is helemaal op spanning, laten we dat voorop stellen. Nou, die netcongestie, die wordt nog net verholpen. Wij zien nou echt... Netcongestie, even van het goede begrip. Er is te meer stroom voor alle industrie die hier onder bak maakt. Ja, de kabel is eigenlijk gewoon wat te smal en er moet wat meer terug in en dat lukt op dit stuit net. Komt dat? Nou ja, dat is natuurlijk, de kabels zijn net diagonaal en vanuit daar moet er iets gebeuren en dat zal ik even via de energiehub maken. Maar wat in deze stelling zit van ja, je moet alles carte blanche aan, dat vinden wij als FNP net. Hè. Wij zeggen wel van oké, waar nou bijvoorbeeld de windenergie is, hè, dat is hier nou 8 maanden hier op rij bij die snelweg. Nou ja, daar zou zeggen oké, die zou daar goed broeken kunnen in die energiehub om dat goed te bevestigen en vanuit daar wij de constante energiehub hier te borgen kunnen. Vogelsang, Wiemon, daar win je hem net zo'n fan van. Nee, daar ben we zeker net zo fan van. We hadden het zelfs op een flyer te zien dat we geen extra Wiemon willen hebben. Dus ze hoeven net opbrussen te worden, maar... Nou ja, wij rekenen dan de meters en we zeggen gewoon als er zoveel meter in de gemeente zit, dan zullen er een deel wij matten
om een paar oren erbij te krijgen. Laten we eens even focussen op Halm. Want daarvoor ben we hier, en daarom had plaatselijk belang dat Jirik inbracht. Wat is er mogelijk in Halm op dit moment wat je hem onbelangt? Nou, op dit moment is er wat u zo onbelangrijk genoeg mogelijk. Alleen nog, wij willen alles onderzoeken. Wij willen alle mogelijkheden onderzoeken. Ja, een kerncentrale en zo, maar dat is geen optie vanzelf. Nou, weet ik net. De theorie is altijd, nou we er net aan denken en net hoe beginnen, gebeurt het nooit. Hè? Nee, maar bedrijven die nou stroom neder gaan, die ben misschien heel blij met een initiatief voor een kerncentrale, maar daar gaan ze al 40 hier wat doen. Daar ben ik het helemaal mee eens. En ze had nou neder. Ja, daar ben ik het helemaal mee eens. Dus we moeten no action. Wat we eigenlijk in het wandelen hebben we de provincie ook bij nodig. Om te zeggen, Nou, je had correct, wie moet? ja, dat is een mogelijkheid. Ik zei wel besteend. Ik zei die 8 stiks die er op een rij staan, die keer direct verbroeken. Oorlog link goed nog net en no kind bol. Dus ik denk dat die stappen er binnen en daar de gebroekte winindustrie, die maar wel pakken. Ja, kom eens eruit denkt, voordat nou het idee hier wekt wordt van de FNP is in een van wienenergie. Ho, even op een rem. Nou ja, wat besteend is besteend. Laten we dat voorop stellen en daar kun je nog een gebroek van mij. Je had nou over een energiehub, je bent bedrijven die had energie nodig. Waarom nou van dat benauwde? Als dat nou oplost voor de mij een paar monden erbij, waarom net? Nou ja, we hebben natuurlijk ook nog een stuk onskip en daar willen we natuurlijk ook deel zetten. Hè? En daar ben ik heel wies mee. Dus we denken ook, met die 8 in de combi van de energiehub, kist ik wat meidje. Opslag is ook heel belangrijk, dus er is iets met batterijen van maken. Plus die kabels, die zullen dikker werden. Dus voor het Halm daar ontbad is, moet er ook heel wat gebeuren. En daar is mij zet de gemeente daar nooit al goed op in. Dus volgens mij ben we wel heel goed op de wij. Er is helemaal geen probleem voor Halm. Er is wel een probleem, alleen we zijn wel met het probleem aan het werk. Hè. De uitdaging is groot, maar we zijn er maar aan de slag. En die oplossing leidt hem net in extra wienmoen. Geen extra wienmoen, geen extra windenergie, want die 8 die de noost die kist even verbroken. Ja, nou, daar kun je gauw invullen. Nou, weet ik net. Wij haar 12, 3 weken hebben we het in de riet gewoon hier door, mijn energie. Wij hadden uiteindelijk wel zei, als uw principes baan kost, dan weten we wel waar we voor kiezen. En dan kiezen we voor de baan. Dus als het uiteindelijk echt nodig is dat er tijdelijk misschien een oplossing komt, ja, om de baan binnen te houden en die trein heel toe het meesten onder het werk te houden, ja, dan moeten we nog eens even heel goed praten. Ja, die principes van hem, die ben net speakerhut. Ah, ja, dan kies ik geen speakerhut. De principes gaan als het door meesten gaat. Als het door baan gaat, dan kies ik geen speakerhut. Dan kunnen wij... Nee, maar ik ga net speakerhut opschreeuwen op posters en zeg geen wienmonden erbij. Dat ga je hem niet. Wij hadden heel duidelijk bij zei geen extra, klopt. Wij willen dus eigenlijk op het moment dat hier per Rutten komen, willen we ergens in de gemeente oren oproemen. Dan willen we gewoon zeggen, hel je nou oren bij, brek die aan, tel die mee. Wat is het probleem dat er een paar bij komen? Die wien die waait je er eigenlijk altijd. Nou ja, dat is gewoon een principe kwestie op zondag. Dan weer wel, hè? Ja, dan weer wel, maar ja, dat haast toch. Ja. Maar de baan is belangrijker als het erop aankomt, het in of het oren, dan vaak uit voor die baan. Wij kiezen altijd voor de ondernemer. En je hè? Als je de stroom met wel voortkennen, hè, dus laten we dat voorop stellen. Wat je nog suggereert van je kent dit en je kent dat. Alleen je moet wel eerst verzwaren dat die infrastructuur, hè, de kabels en vooral de opslag. Maar als je geen opslag houdt, kun je echt wel ophouden. Maar is er sprake van dat de werkgelegenheid en de bedrijvigheid in Holland echt onder druk staat vanwege een tekort aan energie? Nou, dus je gewoon dat die bedrijven moeten elektrificeren. Hè. De markt die dwingt hun dat ook. En daar moeten zij wat mee doen, linksom of rechtsom. En daar moet zij een perspectief zien. Nou, en dat perspectief, dat willen we op mij aan. Hè. En dat zullen we in een energiehub. Dus daar is een gesloten systeem. Waar is de opslag aan was, waar is de dikke kabels aan was. En waar is die 8 bestaande wienmoen, die heel goed bij broeken kist. En dan kist hem roem krijgen. Wat kan Halm oprekken wat je hem onbelangt? Dat de baan blijven. Hoe dan ook, daar zet je hem desnoods je hem principes voor aan de kant. Als het uiteindelijk heel nodig is, dan kiezen we altijd voor baan. Zo, ik denk dat mensen dat je wel graag jaren willen. Ik ben wel benieuwd wat de oren daarvan vinden. Even een rondje, meisje. Het CDA? Wij zijn voor windmoen. Want wij vinden
Windmolen kun je uiteindelijk weer uitbreken, maar een bedrijf en de welke gelegenheid het er omver zit, die krijgt nooit weer Rijn als die één keer voort is. En al die nuances die ik correcteer van ja, als er een nije bij komt, dan maakt een oren er weer over. Nee, voor u is het heel helder en we hebben jou in Vlien, haar werkels zijn. Wij willen windmolen bouwen, wij willen die energietransitie omzetten en wij willen graag het bedrijf in je blijven kennen, want het is echt noodzaak. Ze zitten vast op dit moment, ze zitten toen al vast en nu nog voller vaster en aardbezen voort en dan hebben we niks meer. Nou, voor een heel soort boeren is energie zelfs een soort rendabele tweede taxonje zitten. Ik ken er dus je bent er wel voor. Wij zijn tjin de windmolen. Haast dat weg? Alleen wel voor het Groningen model inderdaad biedenborden krijgen, wat ze inderdaad daar het opvangen kunnen. Maar hier is een groter probleem. Dat is inderdaad de netcongestie waar we met de mensen. En ik zoek zie naar de waterstofmogelijkheden. Of inderdaad een kerncentrale, mini-kerncentrale in uw. Ja, maar dat is al je letter. Hoe 20 of 30 hier? Nee, dat is geen 20, 30 hier. Had er echt naar de mogelijkheden, de binnenmogelijkheden, die inderdaad binnen, als nooit besluit neemt, binnen no in 10 hier, zit er dingen. Dat kan niet draaien. Nou ja, Joost is het. Nou, wat is je van het gemeentebelang? Wij zijn voor de windmolen. Alleen wij vinden het wel belangrijk dat de energie die daarmee opwekt wordt, dat die wel gebruikt wordt in onze gemeente. En dus dat er geen verdienmodel aanhangt van een extern bedrijf, maar dat het echt gebruikt wordt in onze gemeente, dat die bedrijven loskomen en daar wonen gewoon kan. Lokaal opwekken, lokaal broeken. Inderdaad. Nou, dan ben ik benieuwd naar de ChristenUnie nog even. Ja, uw partij is ik hartstikke van windmolen. Van Grieën partij ben je hem toch? Sabisa, maar wij zijn ook een partij voor de ondernemer. En ik denk dat het heel duidelijk maken is, pijnlijk duidelijk maken is, hoe het zit met de netcongestie. En wat voor negatieve gevolgen dat had. Dat merken we hier in Haarlem. Dat zelfs bij beter wordt. Het is roenom in Nederland, maar wie zit hier voor uw eigen stikje? En ik ben het met meneer Braaksma eens. De windmolen die hier komen, die energie die het opwekt wordt, dat maakt direct voor uw eigen bedrijven en uw eigen mensen beschikbaar wezen. Maar Vind je ze mooi? Nee, ik vind ze net om te zien. Maar soms... Ja, dan is het weer de keuze tussen mooi en praktisch. Ja, maar vind je zonnepaneel mooi? Vind ik net mooi. Machtig. Als het helpt om uit deze crisis te komen. En ik denk, mevrouw Skoorstra, die zei, ja, een windmolen kan ik weer afbrutsen worden. En bedrijven die één keer voort binnen krijgen we hier net weer. En dat vind ik van groot belang. Nou, VVD, van oudsher ik, een partij die het zit voor de ondernemer. Dus voor windmolens, maar wel kleine windmolens. En die verhalen die je daar nou verder jaren van, ja, dan ben ik nog wel alternatieven en liedje kerncentrales en zo. Ja, dat is prachtig mooi, maar voordat die er staan, dan hebben we 24 of 30 jaar verder. Dus en dat is geen optie. Voor de korte termijn dan... Windmolens, ja. Nou ja, zo zegt je club is hard grut worden met de windmolen, of net? Ik zou zeggen, ze vullen wie. Nee, maar ik denk dat het heel belangrijk is om te beseffen dat in de stelling staat de gemeente met alles doen wat binnen haar macht leidt om de bedrijven te behouden. En van sinds die het eigenlijk heel wat voorop dat we daar heel wat naar in de balans naar zoeken. Dus hij je 8 litsemoen of in een grote windmolen, wat is er nodig om het bedrijf hier te houden? En daar hoort het gesprek in te gaan en je daar van te maken. Dus dat is eigenlijk goed wij erin stellen. Nou, je zit al jonker en waar. Misschien wordt die leven nog wel grutter in de rin van de tijd, heb ik begrepen. Maar ben je het nou, Jerik, Oriëns? Nou, ik zeg al, dat is nou eens beiden zegt. Ik denk al, we willen terug in een scoopsjoen. Dus daar reken. Ja, nee, dat is naar onleiding van wat zo zijn haast. Dat bedenk ik al hier net, hè? Nee. Maar nou, ik denk, er wordt iets naam en dan oren meer het esthetische karakter en vindt het mooi. Maar ik denk, we hebben een orenverantwoordelijkheid hierin. Vinden we dit nou op dit moment mooi? Nee, misschien net. Maar is het de oplossing voor de toekomst? Ja, dat is het wel. Want als we in de toekomst niks moois meer gaan om naar te zien, is het nou wel onze taak om te zorgen dat dat blijft. Dus moeten we versnellen. Nou, er zit nog iemand die er mee eens is, denk ik. Ja, wij zijn er volledig mee eens. Wij zijn in elk geval voor kernenergie. Laten we dat in ieder voorop stellen. Je hebt windenergie, zonne-energie, maar ook kernenergie bij. Ja, je hebt kernenergie direct bij? Wat u betreft wel, ja. Nou, daar laten we nog eens over discussiëren. Nou, je hebt even het rondje ik-jet. Eigenlijk is het probleem opgelost. Hè? Als er net congestie zodanig is dat het net zonder windenergie kan, dan komt er windenergie zelfs al even de principieel op chin. Toch? Nou, ik heb het meest, want ik denk van, hoe hier die bestaande windmolen, daar is natuurlijk nooit de slag met meidje. En ik denk dat dat ook nodig is, mijn opslag. En dan kan je wel heel van alles wat betekenen. Ik heb wel zeggen, wat meer windmolen om dit of dat. Wij moeten juist nou verzorgen, wat nou bestaand is, of dat continueren kunnen, dat we dat verplakken kunnen naar die fabrieken daar. En dan een keer die slag ik meidje. Net van dat benauwde man, wat er meer nodig is, dan zit er dan nog in je bij wat jou tot.
Ja, nou ja, ik bedoel, je gaat echt het bouwen vlees staan. Dus waarom zou je iets doen, steeds maar op het moment... Ik krijg net het idee dat ze in Halm zitten, zo'n soort energie hebben we nog ik weer nodig. Die peer moeten niet te staan, dat wil ik nou. Kom op, pak terug. Maar wat ik krijg zei van die 8, daar haast voldoende om. En die kist goed broeken, die kist de opslag en die kist naar de fabrieken leiden. Nou, kun ik over zitten, want we binnen hier wel u, dank u wel. En voor de volgende stelling wil ik je dan graag Geertje Skoorstra van het CDA en Griete Skaafstal van de Partij van de Arbeid. En voor de mensen die achter al mij lezen kennen, dan zit er het volgende. Door betaalbare woningen voor verschillende doelgroepen te bouwen en bij nieuwbouw voorrang te geven aan inwoners met binding aan het dorp, kan de gemeente de doorstroming in Halm stimuleren en zo ruimte creëren voor jongeren om een eigen woning te vinden. Bist je het eens met dit verhaal? Ja, ik ben het eerst met dit verhaal. Bist je het eens met dit verhaal? Ja, we hadden van tevoren nog even samen moeten horen. We zitten te dicht bij elkaar om hier überhaupt, denk ik, bijna een debat te voeren. Oké, nou ben ik klaar. Nou, zo makkelijk is nog ik weer net. Maar er zit een beetje een ondertoontje in van eigen volk eerst. Ja, dat klopt. En dat vind ik een hele lastige, moeilijke term. Want zo hebben we dat net bedoeld. Maar wij gaan inderdaad wel zijn dat wij wel willen zien dat mensen die waarom willen komen naar deze regio of je blijven willen, dat die wel voorrang mogen krijgen. Dat klopt. Ja, dan ben je een heel soort jongeren die zelf samenwenning zieken. Die moeten dan maar wat langer wachten omdat een oud Hallemer zei van ik wil graag weer waarom. Nee, door zo'n stuk naar oren vormen van wenning sowieso zo niet dat je kennen. Het staat in het verkiezingsprogramma. En wij zijn daar altijd heel progressief in geweest. Alle oude perioden al, hoe wij dat zeggen. Maar eigen volk eerst, ja, ik overdrijf dat misschien een beetje. Maar daar komt het wel op deel, omdat je het eigenlijk als oer iets sturen willen, wat je wil en net komen mij te wijnen. Ja, maar wij hebben hier ook een leeftijdsopbouw en een demografische verhaal uiteindelijk dat hier de vergrijzing wel aanneemt. En als wij verzwaringen willen dat wij hier een bevolking hebben die het met alle lagen van de gemeenschap inviteren binnen, dan is het van heel belangrijk dat mensen die het elders studeerd hebben, dat die ook weer waarom komen hierheen. En dat je wel een goede, een mooie mix houden. Want dat is leefbaarheid. Het is natuurlijk wel gezellig dat we daarmee waar even over praten, maar gaat de gemeente hier wel hoor? Voor Lietspaard wel, want wij maken nou inderdaad bij wenningcoöperaties veel afspraken maken. En dan hebben we laatst een keer unaniem volgens mij een motie overnam. Dus wat dat betreft... Dus als het gaat over wenningbouw en het behoud van kansen voor mensen in de eigen regio, in de dorpen, dan zitten CDA en Partij van de Arbeid op in je lijn. Ja, ik denk dat wij het algemeen een heel bot op in lijn zitten in de koers die we varen. Ja. Waarom ben je hem dan net bij een wagon? Nou, ja, en ik wil er wel op reageren. Misschien wordt er wel straks een grote mooie club. Zo zou maar kennen. De koers zal ik jaren mijn zin, en ook in het CDA er ik nog bij, dat er mooi op mag zitten. Nou ja, ik denk ik wil dat wij hier lijn komen kunnen maalkoor. En er zijn natuurlijk wat lietse dingen, maar daar hebben we dan wel over. Maar we zijn nu in Halm en het Belang Halm had deze stelling erop zet. En die komt ik net verder mee. We vinden het al heel belangrijk. En dus, werk in Halm, wat je hem onbelangrijk op rekken je, als je hem dadelijk in die rie komen, wat doe je hem voor Halm en dwarpen als Halm? Nou, ik denk dat we echt, als we naar leven iets breder loeken nog, hè, want wij zitten toch bot op in lijn en het is een terechte vraag. Maar ik denk, we maken echt wel zien, maar hoe doen we dit bijvoorbeeld maar krapteberoep? Hoe doen we dat maar een huisarts die woners binnen willen? Hè? Want het is juist echt dat de platteland, dat we steeds verder afstand hebben van de zorg, van mogelijkheden, maar echt naar zoals je iets in kunnen ontwikkelen om bijvoorbeeld leraren van het basisonderwijs om te loeken. Dus ik zou zelf dan wel breder willen loeken daarin om de maatschappij eigenlijk iets meer te borgen en meer kansen te creëren daarin. En dus ik plak voor statushouders? Ja, ik plak voor statushouders, want we hebben gewoon de plicht om statushouders op te... Die hebben gewoon plicht om een wenning te gaan. En dan kun je wel zeggen van... ja, mag ze geen voorrang ja, maar je hebt gewoon de plicht om ze te huisvesten. Dus er zit wel het regelen. Het sentiment is dan vaak wel in die discussies van... Jans zit al jaren te wachten op een huis. En dan komt er een uit het AZC en die had een status gekregen en die mij eerst. Klopt. En dat viel toch een beetje van... Ik al had er alle begrip voor. Het viel toch een beetje oneerlijk.
Ja, dat viel ik oneerlijk. En daarom moeten wij ook goed zien naar die krapte op de wenningmarkt. Die vragen dus ook dat wij ook in onze voorrangsregels heel kritisch zien moeten wat kan wel en wat kan net. Want wij zijn ervoor dat elke een plak moet hebben om te waaien. Dus als mensen net dezelfde uitgangssituatie hebben, net dezelfde startkwalificatie krijgen hebben. Dus als je bijvoorbeeld uit de gevangenis komt of je hebt een zorgbehoefte die het oors is, dan moeten wij daar wel naar schenken dat die plek er wel is. En die geldt echt voor statushouders. En omdat het een verplichting voor gemeenten is, kom je hem daar als politieke partij en ik wil weer uit. Ik denk dat wij daar zeker uit zullen komen. Ja, daar steekt ze heel mooi de vinger op. Maar ik wil ook nog even wat oren ervan vinden. Dus misschien nog een soort slotconclusie. Even de BBB, hier nog op reflecteren. Wenningbouw, Lietse Dwarpen, Wolf, geen voorrang. Compleet nee bouwen, daar waar de mensen het graag willen. En de mensen willen graag waarom naar de Dwarpen. Dus moeten we het zin of de derde uitbreiden. Een stritje erbij, 2 stritjes erbij, een buurtje erbij. En dan inderdaad op die manier opvangen. Inderdaad, echt eerst voor de mensen zelf, eigen volk. Nou, eigen volk wil ik net zeggen. De FNP zei wij hebben wij willen. Laten we dat voorop stellen. En dat kan, zowel op sociale huur, kist het borgje, door de prestatieafspraken bij de Wenningstichting. En ten tweede, kist via de projectontwikkelaars, kist zeg maar de huizen, die kist zeggen van oké, we laten eerst tot 16 weken juist de voorrang. Wil ontwikkelaars ik wil in mei doen. Hebben we bijvoorbeeld ook in Dokkum, nu de stekje in van de 110 wenden, gewoon 4 miljoen uit de eigen regio komen. Ja, het wordt een beetje een eentonig verhaal, maar wij zijn hier ook wel voor. En wij zijn zeker voor om onze eigen inwoners en mensen bij economische binding in onze regio voorrang te gaan. Maar die verplichte statushouder, die wil je hem liever geen plakje aan, hè? Absoluut net. Maar dat mat. Ja, maar dan gaan we wel in discussie met Den Haag. Ja, zo, dat zijn dan weer de teksten van mensen die het correct even zitten. Nou ja, misschien wel meer als een nuance, maar even daarin nog wat verder gaan. Hoe ver ga je hem daarin? In de statushoudersverhaal? Nou, bijvoorbeeld. Nou, dit is wettelijk opleiding, dus daar hebben wij geen keuze in. Dus dat gebeurt. Dat moet ook gebeuren. Ja. En wat zie je dan? Zie je mensen als Vogelzang die roepen van wij horen de poort Steve? Ja, wij houden zo onder opzicht onder wet. Dus wat Vrouw Skoosterweg heel goed verwoorden had, is die mensen zitten nog niet in de maatschappij, gaan status krijgen. En dan mag ik maar delen. En wat betreft de sturing van eigen volk, een voorrang, ja ik wil die term eigenlijk net broeken, maar mensen die de lokale binding haar ik voorrang aan. Jazeker, ja. Dus dat in een uitwerken is in het westen en weer waarom komt, jammer maar helaas. Het is soms ook wel eens gezond dat er wat over bloed in de dorpen komt, maar het is uw eigen volk inderdaad zo een plakje aan maat. Een voorrangssituatie. Ik begin nou even aan deze kant. Je wordt best altijd lijst om het eind. Ja, nee, maar nou even net. Het lijst wordt net. Wij zijn het niet eens, maar de stelling zit. Dat wij moeten bouwen voor uw eigen inwoners, maar we moeten ook de behoefte hebben om te zorgen dat iedereen een betaalbaar dak boven de holle krijgt. Nou, dan had ik meer nijs voor jou. Wijen is zo goed als onbetaalbaar. Ja, maar dat hoeft net. Er zijn mogelijkheden om te zorgen dat mensen wel een betaalbaar dak boven de holle krijgen. Maar hoe kan dat nou dat het oeral verst rint en dat al die knappe koppen zeggen, jongens, dit raast onder de protters. En dat je zegt van, maar ik weet wel hoe het maakt. Ja, maar er zijn knappe koppen mal west die betocht houden hoe het oors kan. Nu zit ik in een vakgebied waar we echt wat dingen door aan komen. En dan is het mogelijk om te bouwen van betaalbare en ook voor jonge mensen om een fatsoenlijk huis te krijgen. Ek in Holland. Ek in Holland. Nou, ik ben benieuwd hoe we dat realiseren. Sin, wat vindt u ervan? Nou, wij zijn het helemaal eens met de stelling dat je betaalbare woningen voorzien moet voor de dwarpen. En dat mensen niet in die dwarpen opgegroeid zijn of in die dwarpen waaien willen direct de plak kennen. Ik wil wel even een lietse nuanceverschil vanuit zin aanbrengen wat betreft de statushouders. Er wordt dan zijn lokale binding. Statushouders vallen dan boeten de boord. Dan denk ik bij mezelf, ja, dus mensen maar de status die moet juist integreren in die dwarpen en in onze meerskippen. Hoe krijgt die dan net een wenning bedeeld en maakt die maar onderaan op een lijst in? Nou, ik heb van verschillende partijen dat ze zitten, al wie het maar omdat het mat, maar we dat gewoon wel doen. Ja, maar we gaan dat wel maar zien allen te delen. Want je zit ook partijen en die zeggen, oké, door de trosstroming naast het zeeste bevordering, maar we juist statushouders huisvesten. Dus
Ik denk dan ook als de mensen goed integreren laten worden in de mierskippen, dan is dat ook nodig. Dat wil net zeggen dat het of-of is. Hè. Het is net eigen volk of statushouders. Het wordt een mierskip. Je moet mij maar zien hoe kun je daar betaalbare wenningen van realiseren. En ook op een manier die voor iedereen te plakken. En als ik de uit buurt waarom je naast, daar hebben ze een behoeftepeiling die van wenningbouw. Daar wie eigenlijk geen behoefte vanuit eigen dorp. Toen hadden ze de wenningen er deel zet. Nou rennen de meesten om die zeiden, goh, we hier toch wel. En bij een volgende keer dan willen we wel. Dus dat jouwt ook wel een beetje de dynamiek om wat je met te dealen hebt. En ik denk dat die nuance wel heel belangrijk is. Ja, we hier krijgt ook kerncentrales. Hoe lang het wil net worden tot je van de plantafel tot de werkelijke werkende centrale komen. Dat is in iets mindere mate. Maar bij het bouwen van hoe is vanzelf ik het meisje van een plan. En het bouwen van hoe is het moment dat je erin kennen. Dat is niet van joert op morgen. Maar als het even gaat over wat een gemeente doen kan, kennen de meesten uit Holm en vergelijkbare dorpen oprekken dat het om de VVD gaat. Een straatje erbij, dat is de makkelijkste oplossing. En dan kun je uiteindelijk, hoef je net zo vol te doen zoals FNP ik zei. Bij mij is het Noorderstek hartstikke mooi, 100 huizen erbij. En bijna alles documents. Maar als je dat in we gaan 26 dorpen. Als we in 26 dorpen oorlog een stritje erbij doen, dan kunnen we al aardig wat huizen bouwen. En om weer om te komen op de jongeren. Ja, gaat het goed teld? Want ik hier even wat hoor. Nee. 52, ja. Ja, dat denk ik nog aan de andere deel, denk ik. Ja. Stress. Ja, er zijn wat warpen die vindt er zal iets, die moeite van het nemen net wurg. Nee. Wat ben die we? Nee, dat was flauw. Ja. Nee, maar de liedse warpen, die ken ik, rekken je op een stritje en dan misschien een liedstritje erbij. Ja, precies. En even op de jongeren weer om te komen. Als jongeren studeren kunnen en die gaan uit het dorp wij, dan moeten er wel bepaalde regels zijn, zou je zeggen, van wanneer komen ze weer om, en wanneer gaan ze voorrang bij het weer omkomen, want dat ze het zien in je voetwest binnen. Ja, moeten ze dan nog voorrang hebben om in het dorp te komen te wonen? Ja, de vraag stellen is een beantwoord je. Nee. Jerk die zitten. Nou, ik dat die net zitten, maar ik jerk die denken. Ja. De ChristenUnie, ja, de woningbouw in het dorpen. Ja, we kennen dus helemaal fijn in de stelling zat er hier stiet. En ik wil nog wel graag een beetje nuance aanbrengen in het gevoel wat er soms is. Dat meestal, begon je ook krijgt mij van dat soms mensen zeggen, ja, nou zit mijn zoon al zo lang te wachten en dan krijgt een statushouder dat huis. Een tredde van alle beschikbare hierwenten, daar hebben we van mij elkaar praat. Dat is van mensen op een urgentielijst. Daar is een statushouder maar één van de velen van die urgentielijst. Dus ik denk, als we deze discussie voeren en als we dit sentiment tackelen willen, en dat wil ik heel graag, dan moeten we echt de juiste cijfers erbij nemen. Want zo is het net. Het is niet zo dat het grootste deel naar statushouders gaat. We vissen alle keer in diezelfde vijver. Iedereen wil graag een wend. Er zijn oudere mensen die al heel lang in een te groot huis zitten, die het wel graag wat lietser willen. Er is jeugd, daar heb ik zelf ook tussen zitten, die het wel graag eruit wil, wat je noemt voor is. Er zijn mensen die uit de gevangenis komen, er zijn mensen die dakloos binnen, er zijn mensen met mentale problemen die uit een instelling komen, waar weer een plakje verwijzen moet. En er zijn statushouders, er zijn Oekraïners die wat ziekje. We ziekje alle keer voor elke iemand een plakje wijzen. En dat we daar gemeentebreed een motie vernomen om te zieken. Hoe vaak hebben we geen in die ruimte om te zien dat we eigen mensen met een binding ook een plakje aan kennen, daar ben ik hartstikke voor. Maar laten we ook zeggen van er is maar één tredde van alle sociale huurwenten die het beschikbaar is van mensen met een urgentieverklaring. En daar is de statushouder maar een onderdeel van. En dat wil ik wel graag even benoemd hebben. Nou, dat hij die, dank u wel daarvoor. Ja, zie je een plak maar weer op, ja. Want er is genoeg te bepraten. En dat doen we in de volgende stelling met Marije van der Staal van Zin en met Peter Damstra van de VVD. En dan gaat het door de centralisatie van gemeentelijke verschennings. Skaat tot de leefbaarheid in de dorpen. Nou, kom er even bij hier op deze staattafel. Leefbaarheid in dorpen, dat is ook al een breed begrip, maar dat zullen we net verder omschrijven. Maar je wordt als voorbeeld even de milieustritten erbij neemt, het centraliseren van al dat soort verschenningen. Gaat dat ten koste van de leefbaarheid? Dat denk ik wel. Gemeentelijke voorzieningen is een heel rond begrip, dus ik ga hier eerlijk zijn wel een beetje met wraakselen in de voorbereiding. Ik denk, ja, wat verstaan je onder de gemeentelijke voorziening? Maar in het voorbeeld van de milieustritten, dan denk ik op het moment dat je het centraliseren, dan
gaat het ten koste van de leefbaarheid, maar ook ten koste van het milieu. Want die milieustritten moet eigenlijk in de buurt blijven. Op dit moment hebben we hier in Verwet en in Kalm. En het is mooi dat dat in de buurt blijven kan, zodat mensen hun afval daar inleveren, zodat het gescheiden wordt, zodat het weer circulair gebruikt worden kan en zodat die afvalstroom weer ten goede komen. Ja, dat ik mij mijn lege verfbus naar Dokkum mat om hem daar in de milieustritten te brengen, dan gebeurt het net en Dokkum gewoon in de groene container. Nou ja, die komen ze dan wel. Of bankstellen die het in de berms dumpt worden. Dus om die reden denk ik dat het heel belangrijk is om juist iets wat misschien best wel 4 voet. Hoe vaak ga je naar de milieustritten? Dat doe je net dagelijks. Maar dat het juist wel belangrijk is om zulks wel dichtbij te houden. Daarnaast denk ik ook dat het heel belangrijk is om de zichtbaarheid van de gemeente echt dichtbij te houden. Dus het gevoel dat de gemeente net uit je dorp waaierint, zeg maar, of je dorp eigenlijk wat achterwege ligt, dat de gemeente daar wel in zichtbaar blijft. Dus het behoud van milieustritten, dat jij daar dan ook bij. Ja, het is een voorbeeld, maar dat gaat door de bredere zin van verschenningen op lokaal niveau, dus op lidsniveau. Ja, ik ken de VVD als een partij die een beetje pragmatisch is en die denkt om een centen. Ik denk, dat wordt wel een dure bende dat elk dorp zijn eigen verschenning horen moet. Ja, en dat is ook net nodig. Hè? Want ze zitten in Kalm, Verwet en dan Woord, net Dokkum. En dat is op zich goed verdeeld. Dat is net een 4 voet, goed te breeden voor de mensen. En je kunt me net, tenminste, ik ga ervan uit dat je net wekelijks bij een milieu... Het is soms daar heel gezellig. Daar ben ik wel mensen, ik geef me elke kleinigheid erheen. Het is echt leuk, hè? Op Sneuntemoen en met al die mensen. Ja, vaak doe het zelf en zo. Ik vind het heel leuk, hè? Die hebben net. Ja, nee, dat klopt. Dat is ook zo. Maar dan ben ik een orenversering. En hij hier naar Halm. Halm had het bruisend hart. Stichting Het Bruisend Hart, die had heel wat kleermakers aan, een heel mooi complex deel zet. Daar zit nou het zwembad, de tennisbaan, het voetbal, alles is bijna aan de kaam. En dat gaat heel goed. Maar dat is kaam uiteindelijk door de grote bedrijven die hier binnen. Je hebt een Helma en je hebt de Fries Transporten en je hebt het installatiebedrijf Velma. Die hadden verzorgen uiteindelijk dat de mensen hier komen en blijven. En die verzorgen je direct voor. Dus eigenlijk zie je naar mij, het is niet alleen de gemeentelijke oerhiet, maar het ben ik de plaatselijke bedrijven die het haar verantwoordelijkheid hierin nemen moeten. Ja, en andere partijen. De bedrijven hebben samen met de gemeenschap dus verzorgen dat dit tot stand komen is. En als zulke grote bedrijven dan vertrekken, of vanwege net congestie of wat dan ook, dan komen dus dat voorzieningen echt minder worden. En dat moeten we voorkomen. Dus dat is volle belangrijker dat ze zeggen van, nou jongens, we gaan dat milieustrijdje nog meer centraliseren. Maar uiteindelijk, als we minder grote bedrijven hebben, dan hebben we minder kans dat dit soort dingen bestaan blijven. Nou, helder verhaal. Eigenlijk ben je met ik alweer in eens. Dan neem ik aan dat je met ik al in eens bent. Even een hele kwarte reactie nog. Nou, wij vinden dat centralisatie zo nou wel een keus wijzen kan, want het mag wel betaalbaar blijven. En wij denken echt bij gemeentelijke voorzieningen, bijvoorbeeld sportvoorzieningen, dus dat ben ik vaak in beheer van de gemeente. En daarvan denken wij wel, als er meer samenwerkt, dan kiest er wel voor zwaar dat die in ieder geval blijft. Als we bijvoorbeeld juist naar een club als Raptor Boys in Eerste Nijtsterk, die had al een mooie centraal gebeuren omheen. Die had vooral wel een soort van regiefunctie. Met Slavier zit erbij. Ik denk wel, als het op die manier zorgt, dat dan echt dat soort dingen wel samenwerken. Maar ken dat hier in Hollenbiegelijk zit? De Wiekels zitten jullie ook net? Ja, de Wiekels Halm zit hier, maar ja, Marum zit in mijn beleving op een steen op afstand. Nou, maar ik weet wel dat best wel... Ja, ik denk al... Ik denk vanwege de veiligheid neemt ze een voorbeeld wat je net helemaal in de buurt is. Maar zo makkelijk komt ze er net mee bij. Zo makkelijk komen we net vandaan. Maar we moeten echt bij elkaar begrijpen dat als wij hier de zaken wel houden willen, als we wel sporten blijven kennen, als we het wel houden willen, dat we dan echt soms even iets verder zien maken dan ons eigen dorp groot is. Centraliseren, is dat wel een optie als dat bijvoorbeeld uit praktische oorwagingen of financiële oorwagingen nodig is? Ik denk dat het per dorp verschillend is, maar ik vind het enorm goed dat de bedrijven in de dorpsbelangen, in het dorpshuis, die binding voor de leefbaarheid in het dorp horen. En ik denk dat we dat als gemeente moeten stimuleren en activeren daar wat nodig is. Mag het voorwaardelijk worden? Mag het zo wezen dat de gemeente zegt, wij jouwen alleen nog maar stiepen als je ik uit de bedrijven van het dorp? Nee, dat is die dwangfunctie, die moet er zeker niet bij op die manier. Want ik denk dat er echt in alle dorpen genoeg krachten zitten die elkaar bundelen met de dorpsbelangen, met de dorpshuizen, met sportverenigingen, alles wat er maar voor de rest bij is. En als dat zich bundelt, dan krijgt je echt kracht en dan is het dorp leefbaar. Jij bent van de decentralisatie, toch? Op lokaal niveau zo vol mogelijk, of niet?
door maar voor kwaliteit gaan, dat vinden we heel wichtig. En die versiering die met zo volle mogelijk in het dorp blijven, dat is gewoon een feit. Maar het is juist echt dat er mijn kwam er geerwerken wordt. En krijg ze hier bijvoorbeeld in Holm, had dat heel goed zien leren kennen met het zwembad. Met een heel soort vrijwilligers. Dus ze hebben ze minder, misschien hier bij op die sport of wat dan ook, misschien wel net eens bij bestingen. Maar ze hebben wel mijn kwam, daar had je de scouts eronder zetten. In combinatie met de gemeente, ik met Hilden. En ik denk als dan. Heeft hier in dorp wat van leren? Nou, ik denk het wel, en dat juist ik wel in meer dingen. Hè. Maar ik vreeg om een kwartreactie, hè? Dat hij het begrepen? Ja, maar een beetje. Valt dit onder de kwartreacties? Ja, klopt. Ja? Oké, nou wel dit wat hierbij. Vogelzang? Ja, nou ja, volgens mij dwalen we een beetje aan, maar ja, wij binnen het eerst dat het waar we zo volle mogelijk voorzieningen houden. Maar ik lees daar echt gemeentelijke voorzieningen. Dan denk ik echt een beetje, nou ja, de oerhiet in het warpen en dat soort dingen. Dus het bestuur in het warpen, dus dat Gio het straat onder oren. Ja, wij zijn dan wel voor centralisatie om zo volle mogelijk de kosten te besparen. Maar ze kan best met die busjes verf naar Dokkum rijden. Ja, die nuances, er zijn altijd nuances. Hè? Ja, dan begint het weer. Het principe is van, we willen het centraliseren, maar als het erop aankomt, dan boegen we. Er ben grote ding, die kun je heel makkelijk centraliseren. De kist een oerhiet, maar het zo iets mogelijk wezen, maar het flexibel wezen, maar het zo min mogelijk centen kosten. En die dingen die echt matten, die echt nodig binnen van het warpen, zoals een start, dan had ze zelf te pakken als dat dus centraliseert. Dus dat maakt ze wel wat snel is. Dat is dan wel weer handig, hè? Dat je principe hebt, maar dat je daar ook weer gewoon soepel mee omgaan kan. Hoe zit dat bij gemeentebelangen? Ik ben het heel erg met de heer Damstra eens. Je mag in dat opzicht vrij breed zien. Dus je had natuurlijk de wenningbouw, maar je had de bedrijven, je had de gemeente, alles bij elkaar. Zwaar ervan als een dorp leefbaar wezen kan. Dus als er geen huis gebouwd wordt, als de bedrijven voortgaan, ja, dan rent het dorp ook leeg. Helder. En die verschenningen, ja, dat moet je dan een beetje sturen kennen als gemeente. Dat ken natuurlijk lang net altijd. Maar als het erop aankomt, dan toch maar centraliseren? Dat hing er vanaf als het mij bereiken was. En ik denk dat dat ze oerijn blijven. Ik denk dat elk dorp inderdaad graag leefbaar houden wil. Maar als toen mij maar constateert dat het aantal leden van die vereniging of het aantal vrijwilligers wat het dorpshuis draaiende houden, en dat kan heel breed wezen. Als dat in één dorp eigenlijk net meer te houden is, ja, dan kun je als een skip op een regel en zeggen alles gaat je waai en wat hebben we het meer. Maar hoe kerst ik mij die in buurtdorpen denken van, maar blinder, dit is uw regio, dit ben uw band, dit is uw staatkomst. Wie zetten mij maar de schouders eronder, want wie wil je wat horen? En dan maakt het wel geerwerkje. Rita, hoe zit je daarin? Nou, ik moet nog wat oorzongen verlenen, want ik denk we missen af en toe wat waar het in deze stelling om gaat. Maar ik denk dat net zozeer de centralisatie de voorzieningen van de leefbaarheid beschadigt of vermindert. Ik denk meer dat onze maatschappij, die momenteel erg individualistisch is, dat die volle meer in de kern leidt, waardoor de leefbaarheid in het dorp minder wordt. Dus ik denk, en daar volg ik ChristenUnie in, dat het volle meer in onszelf zit, dat wij zelf een slag met de meid in de verbinding om de leefbaarheid heeg te houden. D66, er zal net een partij wezen die zei, wij zijn de leefbaarheid van de Lietse Dwarpen. Dus elk is daar wel voor, maar als het er aankomt, centraliseren of niet? Het is heel wat een leefbaar dorp kan net zonder voorzieningen. Dat is één. Twee is dat moet wel op schaal. Dat kan betekenen dat bepaalde dorpen geerwerken maar in de voorzieningen. Daar kun je niks van, want dat is zo. Maar en elk dorp hoort ik net een zwembad, maar elk dorp wat voorzieningen had, dat het leefbaar blijven kan. En zolang dat je dat oerijn houden kennen, dan mag je dat ik vasthouden. Dat mag ik een percent kostje. Daar heb ik geen probleem mee. Alleen vanuit de meerskip waar ik een heel groot bijdrage worden. Ik om voorzieningen om die op te bouwen. Ja, we vernemen het al. Er zijn wat nuanceverschillen. Maar grote verschillen binnen net. Hè. Dus we hebben het weer gauw in. Dus dank u wel van je bijdrage aan dit peteer. Nou, even vanuit die vleugel wil ik dan graag André Beeksma hierheen halen. En ik, Lisbeth Vellinga van de... Oh, wacht even. We krijgen... Ja. Nee, kom er maar bij. Hè. Dat maakt het niks uit in welke volgorde dat krijgt al hier door. Want we moeten maar eens even praten over drugs. Nou. Verdovende drugs. Ik weet niet dat we daar de alcohol bij beloeken. Maar dat is voor het goede begrip dus de vierde stelling.
Drugsgebruik onder de oudere jeugd en jongvolwassenen is steeds normaler geworden in de dorpen. En daardoor komen zelfs zeer jonge jongeren al rond hun 14e in aanraking met drugs. Dit vraagt om veel actiever gemeentelijk optreden. Wat vind je ook? Nou, voor u als ChristenUnie, wie zegt altijd, elk meisje is kostbaar. En wie vindt meisjes te kostbaar dat ze toch het broeken van drugs hun waardigheid of hun zoens verliezen. En wij zien het een hele grote gebeuren dat zowel bij jong als oud meisjes drugs broeken. De cijfers liggen er ook niet om, dat is schrikbarend. Vaak is het bij jeugd ook een stukje nieuwsgierigheid dat ze daar eens mij in aanraking komen willen. Dus daarom willen we vol inzetten op voorlichting en preventie. En het liefst alles verbieden? Net normaliseren. Wij vinden het gebruik van... Dat is weer de vraag net. Ja. Verbieden? Ja. De slijterij en ik maar dicht? Dat is een andere discussie, die hebben we hier. Nee, maar dat is toch ik een verslavende druk, of niet? Dat had zeker ook hele scherlijke gevolgen. Dan ben ik helemaal met jou eens. Werd ik je nou, als ik waarom kom op de stelling, eventjes bij hen wel is dat we vaak zorgen dat er in gezinnen, en met name bij oudere mensen, een hele andere problematiek ten grondslag leidt aan het broeken van drugs. Dat kan mentale zoens wezen, dat kan jeugdpine wezen. En wil je dat we een gemeente wezen maken die in de problematiek die erachter leidt voor shot en preventief te werken en helpt. En wie binnen net voor het normaliseren van het broeken van drugs en wie ben ik absoluut zien op het vestigen van een koffieshop in uw gemeente. D66 wat bekend als een wat liberalere partij. Hoe zorg je hem daarna? Wij vinden dat we allereerst de criminaliteit uit de softdrugs halen moeten. Dat houdt in dat we vinden dat het reguleerd wordt. Maar daar ben we dus net eens, want wij vinden dat er enige normalisatie mogelijk is. Je wil het min of meer vrij aan? Nou, reguleren. Op het moment dat we reguleren, op dit moment binnen de coffeeshops waar we zijn, bij de voordeur ben ze gedoogd, dus mijn oren hebben legaal, en aan de achterdoor wordt het crimineel het softdruk binnenbracht. Ja, je hebt wel net wat voor een ellende op het al je mij en mij brengt. Daar kan je dan het zitten van, normaliseer dat maar. Dat is de enige manier wat wij bedenken, dat we het zo dicht mogelijk de gebruiker omkomen kunnen, om die de vallen die aan om er maar altijd te doen. Je zegt het helemaal verkeerd, mevrouw Vellinga. Nou, ik ben wat verbaasd door mijn tegenpartij, zeg ik maar zeggen, want ik ga... De tegenpartij, die is ik leuk, ja. Nou ja, de meneer die het zien stiert, want ik ga in het verkiezingsprogramma van D66 lezen, dat je hem heel erg binnen van zoen opgroeien, een zoene... En een gelukkige Fries is een zoene Fries. En dan denk ik, je bent van preventie op de squalm. En wie zetten bot in te jaren met VNN. Ja, maar we snappen net waarom jou er dus zou denken. Goed, even goede dingen. Wat wij toch zijn hadden is een landelijk beleid wat D66 voorsteert op de criminaliteit eruit te halen. Je hebt volkomen gelijk dat ik over een lokkige Fries had. Maar we moeten één ding om denken. Uw jeugd is net overal lokkig. Er bent 20% van de jeugd is op dit moment depressief. En die gunnen jou wel een joint. Nee. Ik gun die mensen net een joint, maar ik weet zeker dat de criminaliteit de jeugd een joint wat dat wenst. Want die mensen, de jongeren staan daarin net zo stevig meer in de school en zelf vrij gauw griepen naar de verdovende middelen. En daarin willen wij graag optreden met voorlichting, maar dicht zien die mensen om die dat hebben. Je wil voorlichting, Jan. En dan hebben we VNN en 113 zelfmoordpreventie, waarin het wel lezen kennen. Hoe scherlijk als het broeken ek van softdrugs is, voor psychoses, voor depressies, voor angsten, voor jeugdpine. Het reint negativiteit noemen het broeken ek van softdrugs. Ja. Geen ding mag ik vooropstellen, de mensen de jongeren die op dit moment depressief zijn, grijpen naar de softdrugs als medicatie, als zelfmedicatie. Dat is dus net van niks. Wij moeten dicht zien die jongeren aankomen die depressiviteit hebben. Want ik denk dat we dat hartstikke niet eens zijn, dat we dat zo moeten. Mensen, we moeten het taboe eraan halen. We moeten hier en vrij met jonge mensen praten kunnen over de problemen die ze hebben. En daar moet tegelijk het drugsgebruik aanpakken. Ja, we maken er zo nou naar even een kantje van, altijd dat die ik. En dat past helemaal net vanzelfs. Maar eigenlijk verneem ik dat je het wel aardig meent waarin je is binnen. Dat je eigenlijk de jonge mensen
die het paard bjuster binnen en misschien wel met een mentaal probleem zitten, daarom die alle typen aan willen en die matten eigenlijk net als enige oplossing zien een vlucht in drugs of zo wat. Daar gaan we niet om. Maar we hebben ook de realiteit dat zelfmoord bij jongeren de zaak nummer 1 is. En dat mag we goed voor eigen houden. Dus we moeten ze net wel net gewoon laten. We moeten het naast die jongere mensen staan en zeggen, luister jongens, we moeten dat praten, want één ding maar we denken. Drugs binden en die gaan er net voort. Maar de gemeente had een taak en Jim vindt in elk geval die taak moeten we oppakken. Hoe dat precies maakt, dat denk je hem net precies gelijk hoe, dat is duidelijk. Je nou echt met een snel rondje hier even langs, maar dan begin ik bij jou even, Grieten. Dat hele drugsverhaal, hoe zit je erin? Ja, ik verbaas me eigenlijk hoor, maar ik kom er letterlijk wel op waarom hoor de uitspraken die je dien worden. Want ik wil net schermen met mijn vakgebied, maar hier worden beweringen en stellingen en er worden hier uitsprutsen die net stoelt binnen op wat de dagelijkse realiteit is. Dus ik ga er, kom daar straks op waarom. Nou, dan hoort u even in spanning, maar dat mij. Ja, wij vinden wel dat er volle actiever gemeentelijk optreden worden moet. Het is ook echt een heel groot probleem. Wij jij dat ook bij zelfs de voetbalvereniging, waarin dat je eigenlijk denkt, je gaat heen om te sporten, gezonde bezigheid, maar na de tijd werd er een prutte drugs gebruikt of wat het niet. Ja, en het is natuurlijk een hele lastige. Wat is de oplossing? Dat is een lastige. Ja, dat is de vraag. Daarvoor ben jou politica en wij net. Ja, nou, toen ik de stelling eerst las, dacht ik, misschien maar wel mijn hoen de kantines binnenvallen. Nee. Maar Matje zit, wat we hier van Briks, maar we moeten een beetje rond te gaan of moet je heel streng wezen? Wat zei het zin? Nou, wij denken wel dat je streng wezen moet in dit stuk. Dat je wel echt actief als gemeente zitten gaan op die preventie en ook op zo volle mogelijk te voorkomen van. En dan, Ja, de echte liberaal die zei het van, elk mens maakt het gewoon zijn eigen aanwaging, of niet? Met ze maar in. Nee, hè? Nee, het is, je kent het alles bij de gemeente Delhaize, maar het is wel zo dat de gemeente die kan wel preventief optreden door een goede voorlichting te aan op squallen. Maar er lijkt ook een hele grote verantwoording bij de ouders zelf. De ouders zelf die moeten gewoon zwijgen dat ze hun baan. Maar die kan je als gemeente net sturen. Hè? Die kun je als gemeente net sturen, maar dat is ik zo. Maar ouders, er is een hele hoop vrijheid en er sociale media, neem maar op. Iedereen geeft een bepaald paard. Maar de ouders die kunnen wel sturen in opvoeding, totdat ze zeggen van jongens, begin het gesprek gewoon mij erbij. En als er een onvraag komt in de gemeente voor een koffieshop, wat zei de VVD dan? Nou, net bij mij in de strijden. Maar wel in Holm? Nee, hè? Net in deze gemeente? Nee. Oké. Nou, gemeentebelangen. Wij zijn eigenlijk voor een koffieshop in onze gemeente. Je houdt de volle onrust, een plak de vader naar de Fin. Ik ben daar met de heer Damstring. Maar dat leven in het illegale circuit al jaren. Nee, maar ik denk ook dat het inderdaad thuis begint. Zou de gemeente mij er heus wel actieve rol in spelen om voorlichting te gaan onder de band. Misschien ook onder ouders, hoe om te gaan als je band erom zit. Maar die verantwoordelijkheid loopt toch echt wel heel erg bij de ouders. Vol zo? De gemeente hier stuur in? Nou, heel weinig denk ik. Ik denk die jeugd, de WTO zei probleemjeugd. Nou, het is bijna 100% van de jeugd die gebruikt het in werk. Ik zag wat jaren om je heen. In Dokkum is het een drama. Ik bedoel, vanuit Tol. In Holm net, jij geeft altijd wat daar. Ja. Nee? Oh. Ik denk dat het probleem overal is. Maar kan de gemeente daar wat ontwaan? Heel weinig, heel weinig. Oké, nou dan hoeven we er net lang over te praten. Want daarvoor zitten we hier eigenlijk. Kan de gemeente wel wat doen? Nou, het is een maatschappelijk probleem, laten we dat voorop stellen. Hè. En ik denk vooral, en dat zit ik heel goed aan, jongen, die jeugd, hè, die nog heel jong is, 14, die ben nog te redden. En ik denk dat de gemeente daar wel op inzetten kan met preventie. Preventie, valjochting en zo wat. Ik hoop dat het gelijk haast. Nou, ik volg inderdaad dit, wat krijgt zij niet. Maar aan de andere kant vind ik ook, dat is de voorlichting. Maar krijgt ook op het moment dat de criminaliteit eromheen is, heel het aanpakken. En inderdaad, daadkrachtig, daarmee zeggen ze van jongens, dat pikken we hier net. En net zoals soft, nee, dan maar inderdaad harde straffen. Wanneer inderdaad, ja. Harde straffen, de softdrugs. Ja. Het CDA, even nog een nuance erbij? Nee, gewoon aanpakken. Want we hadden het, ik denk wel dat we de gemeentes volle meer kennen als alleen de preventie. We kunnen echt aanpakken en we hebben echt nog bij de politie kunnen wij echt één keer in de 2 jaar maar wij onze speerpunten weer aangaan. En dit hebben we al eerder als prioriteit aangaan. En het maakt gewoon zo blauw, want het meest het net normaliseren.
Top. Nou, dat ben je aardig mee, Marius. Dan sluiten we dat hierbij af. Dank u wel. In de zaal zitten griffmeesters die denken van ik wil er graag wat zitten en ik wil er graag wat vragen. Dan ga ik goed naar SVM. Dat ken naar oren van debat. Want we hebben het betocht, ik vooral vanwege de uitsturingen, dat we eerst de discussie hier centraal houden. En na de tijd dat we hier nog even een hapje en een drankje of zo wat krijgen naar oren. Kan elke niet in contact komen met de politici, zoals ze hier staan. Ik wil hier graag nog bij mij haar Adel Braaksma en Lamme Dijkstra van respectievelijk, ja, gemeentebelangen en de BBB. Want er is nog, en dat is leuk, dat is altijd de conclusie wie eigenlijk al over een heel soort punten het wel aardig is. Maar het wordt nog leuker als er een stelling komt dat eigenlijk elke keer het wel met eens is. Ik lees hem toch even voor. Goed onderhoud van wegen en groen in dorpen is geen luxe, maar een basisvoorwaarde voor leefbaarheid. Het mag daarom nooit een sluitpost op de gemeentebegroting zijn. Iers? Iers? Ja, mits. Oh, nou, daar hebben we toch een nuance te pakken. Eerst even, waarom ben je het volslijn Iers met deze stelling? Ja, niks meer als sluitpost wijzen. Dat is het nou dus echt net. Maar de leefbaarheid inderdaad, het is een basisvoorwaarde dat de wegen goed zijn om tussen te komen met een goede dik. En de green, het is een visitekaartje voor de gemeente, dus ook voor de toeristen, maar ook voor de eigen inwoners. Met de openbare ruimte in een andere wijze. Is dat in Wadder, in deze gemeente? Het had de laatste keer heel gruwzaam waar zouden wij het houden toen. Nee, dat wie net in Wadder. Dat maar beter. Dat maar beter. De mits. Nou, de mits is inderdaad, wanneer het een sluitpost is, dan zei ze datgene wat er een oer is, daar besteden we daardoor. Maar ik wil onder basis beginnen. Dus eerst een heel duidelijke nulmeting. Waar zinnen we? Wat is goed, wat is niet goed en wat goed is. Horst op dat niveau en wat niet goed is. En dat zeker in het boetengebied, met de dwarsbelangen, met inderdaad inwoners van de dorpen, die wegen moeten als eerst oppakt worden, maar dan oppakken. Maar niet alleen op het, zeg maar, de wei zelf, maar ook op de veiligheid, wat ermee te maken staat, en de green eromheen. Die combinatie moet wijzen. Geen groeisem waar. Maar dat is wel een mooie opmerking wat je zei wordt, want dat komt aan in de nota van de kapitaal, hoe heet dat, de kapitaalgoederen. Dus die nulmeting die zal komen. Nou, ik ben gek op nota's. Nou, net echt, hè. Maar ik wil even hoe het verhaal dat erachter zit. Wie het al hoe green, het wie een groeisem hier, maar het is nu ook een winterse periode. Ik zag oerals keer onder dik vanwege opdooi. Kan het wel even wachten of maakt dat voor dadelijk? Nou, dat moet inventariseerd worden en zien waar het probleem lezen dat er klachten zijn. Maar dit is op het dik, dat kan je zelf wel zien. Klopt. Alleen je kan net alles in één keer oplossen. Hetzelfde met Zaalstruin of mijn ding. Op best een budget en dan moet je wel een beetje houden. Dus je moet het probleem aanpakken, maar je kan net alles in één keer doen. Nee, maar wacht even. Dat zijn twee dingen en die kennen mij waar in conflict wezen. Ja. Als er een probleem is, moet je het oplossen. Maar dan moet ik geld wezen om het oplossen te kennen. Klopt, het is een acute probleem, maar je oplossen. Maar je kan net zeggen van nou pakken wanneer er de hele verbreding van alle dikken in de gemeente. We gaan vrij grote gemeente qua oppervlakte, we gaan volle wegen. Dus die worden echt inventariseerd elke keer. En dan wordt het jongen, wat het prioriteit? En we hebben de klachten en waar is het onveilig? Had dit voor jou een prioriteit? Ja, dat is zeker prioriteit. Voor jou, Mick? Dat is een hele grote. Maar ook in dit combinatie, want het gaat om kapitaalgoederen, dan is het ook inderdaad wat oude tijd in de gemeenteraad was dat. Over een parkeergarage. En als we praten over kapitaalgoederen, dan zeg ik mee een zeer slecht onderhoud, of tenminste het rapport wat eronder zit, dan snap ik dat de raad zijn had van dat zit, oh, dat zijn toch dingen. Dan zei je van, waar lezen de prioriteiten, wat wilst en wat is het probleem? En als het probleem duidelijk beneemt en dan lijst een goede onderbouwing voor, dan krijg je een raad mee en dan best er inderdaad ook voor de mensen. Maar dan is het probleem duidelijk gaan. Maar als het gaat over onderhoud van dieken en van grien in de dorpen, daar wordt toch gewoon geld voor reserveerd. Dat is toch gewoon een kwestie van op die het uitvieren dan? Nou, ik denk het op die het uitvieren, maar dan zitten we wel nulmeting hadden. Dus wist, waar zitten we het, welk niveau zitten we mee de wegen? Had ik nou zo dat een dikker heel min bijleidt. Wat kan mij die nulmeting skillen? Die dik moet opgeknapt worden. Nee, maar dat bedoel ik. Maar dat is er nou dus net. Dus wat er nou gebeurt is... Ik had die nulmeting net nodig. Ik zocht wel die dik moet opknapt worden. Dwaan. Mee eens. Clear. Nou, we moeten nog even een slotrondje dwaan, maar die wil ik eigenlijk wat in de categorie mandje dwaan. Ja, dat zei je hem niks?
nog korter. Mand. Die. Ja, dat wist hem. Oké, even een hele korte reactie. Ik heb hier enig verstand van, want ik moet hier van leven. En neem maar van mij aan, als de gemeente bezuinigen maakt, is dit makkelijk bezuinigen. Dat doen ze als eerste dan. Ja. Dus ik kan een mooie verhalen ophangen. Fantastisch, maar er wordt bezuinigen dan op onderhoud. Er is al beleid en er is al een nulmeting en er is al een onderhoudsniveau vastgesteld al 2 perioden. Waarom? Dus? Dit is wat het is. Ja, eigenlijk ben wij het er wel mee eens. Het is goed onderhoud van wegen. Het moet altijd veilig wezen. En green, ja, wij bezuinigen liever op het green onderhoud is op zwaar. En dan alles maar groeien litten? Nee. Of met een gifspuiter bij aan. Kom ik vlindertjes op houden. We hebben het bijen. Daar haast hem even mis, maar ik eet nog hoe de gif spuit. Oh, de gifspuit. Nee, die maken we er net bij. Hè. Ja, je is elke niet in het mee eens. Maar als het erop aankomt, wat zei het VVD dan? Nou, het heeft een stukje met leefbaarheid te maken en met veiligheid. Ik bedoel, het green in de dorpen en in de stad moet gewoon goed onderhouden worden. En zodat het er al hierbij ligt, dan in Dokkum, dat is gewoon verschrikkelijk. Maar ja, aan de andere kant ben ik dingen, als nog de Roenwij een Waaswerd had, die leiden nog steeds net. En dat is ook een stukje veiligheid. En dat is wel heel belangrijk. En wat ik een keer... Ja, maar het is al heel belangrijk. Maar je bent politici, dus je moet kiezen. Precies. Nou ja, dat is een keuze die dienen worden moet. En welke meid zie je dan? Niet praten, maar doen. Ja, alles had zijn prijskaartje. En ik vind in dessen met de wegen en het onderhoud ervan is veiligheid de allerbelangrijkste. Dat maar we vregen horen. Veiligheid, maar er wel mooi uitzien. Ja, het mij er wel mooi uitzien, maar het had wel een prijs. En dat moeten we eens realiseren. Er zit gewoon in de begroting een bepaald bedrag voor. En dat is volgens mij al een stevig bedrag. Daar hebben we een niveau van voorzieningen voor gepraat. Van hoeveel jij er op de stoep maar staan. Ja, wij vinden ook dat het volle zit. Maar op dit moment ben de centen net op het bed te doen. Maar is dan het handiger dat bijvoorbeeld de mensen die om die stritten weien, ik die stoep van de gemeente even adopteren en die even onkruidvrij met? Zo prachtig mooi wezen. We hadden lessen die in de eigen buurt, bij het plein, hebben wij een stuk of 10 van de buurt, het hele plein onkruidvrij maken. Ja, dat kan ik. Het scheelt de gemeente een prutte centen. Even hoe je hem als Evan Peter instien, even heel kwart. Nou ja, het beleid is nou zat is. Hè. Ik denk dat we nou ook wel een veilig beleid halen, dat we dat voorop stellen. Maar ja, kiezen dus ook verliezen. Dat krijg ik gewoon over verschenningen. Hè. We daarnaast de verschenning die met al die goede pijl blijven. Dus ik denk ook net dat het verderop krijgen kist. Maar dan ben ik het wel met de oorsprekers eens. En dan zullen er heel soort geld naar bij maar. Het kost het een soort geld, maar dan haal je ik wat. Precies. En ik denk wel dat er meer geld in taal maakt, want het onderhoud is nou gewoon net goed genoeg. We zorgen het niveau wat we afpraten, dat net helpt. Dus het zal oorsmaten. En wij denken dat we de keuzes maken. Omdat we die veiligheid belangrijk vinden. Ja, die keuze van een heel soort dingen ben belangrijk. En op het moment dat je begint auto te wagen, dan wordt het ingewikkeld. Hè? Want dan, als je het in je kiezen kent horen, net meer. Dat klopt. En ik denk ook dat wij als Martins Friesland ik beter op het trom slaan maken richting de yieldshitter van die dus eigenlijk het gemeente yield naar u daar brengt. Dat is het Riek. Wij zijn een hele grote gemeente. Wij hebben net zoveel inwoners, maar we hebben wel een enorm groot wegennet. En dan kom je wel op leefbaarheid. En ik denk dat we dan echt wel zien dat wij dat verhaal vertellen moeten. Want wij hebben wel yield nodig, want geen knaken, geen taken. Daar heb ik een keer wat. Nou ja, dat. Nee, maar dat is een duidelijk verhaal van als je een heel soort kilometers hebt, maar net zo'n soort inwoners, dan moet de oerhiet bij de bedragen die het oermeidje daar eigenlijk wel rekening mee houden. Nou, de mand is leeg, dus ik zou zeggen dank u wel voor dit beteer, heren. Want we gaan nu naar de laatste ronde. We gaan nu naar de laatste ronde en dat is een ronde die ik neem, de ronde van de uitdaagdebatten. Daarbij krijgt elke listloeker de kans om op een onderwerp naar keuze te debatteren met een mede-listloeker naar keuze. Dus hij of zij bepaalt zelf waar oer en met waar hij in gesprek zit, of zij. Er zit misschien nog wel een bepaalde tactiek in. Wil je je grootste tjenstander uitnodigen om mee in debat te gaan? Dat is misschien wel makkelijk. Maar misschien wil je ook wel in debat met iemand die correct heel dichtbij je zit, om die lietse nuance, ik van de twijfelende kiezer tussen A of B, om die over de streek te loeken, dat zou ik wezen kennen. En je ken ik al je een grote vijand aanwijzen. En die nodig je we al jaar uit om mee in debat te gaan, maar hou dan in de gaten,
Die krijgt dus wel een griezelig groot podium daarop, omdat hij bij elk van hem dan zijn oorjem zit. Ik ben benieuwd hoe je hem dat doet. Dat doen we precies omgekeerd als bij de volgorde van opkomst. Nies, mij de muziek. Dat betekent dat Geertje Kooistra hier als eerste hinder mij van het CDA. Nou, van dit hele zeilschip hierachter die. Waar zoest? Bert Koonstra, FNP. Koonstra, wat de strijd der giganten. Oh. Ja, ik roep ik maar watje. En hoe is het met de FNP-hoera? Ik wil toch echt gaan over de energietransitie en de bedrijven. Want ik vond eigenlijk dat in het eerste punt dat FNP zich wel heel makkelijk ervan aanmaken. Want ze gaan altijd zijn van wij zijn geen windmoen. En nou is het uiteindelijk slagen om die windmoen die hier boven Marm staan, dat we die er nou bij loeken maaien. En dan kom je wat mij betreft krijg wat te makkelijk van aan. Want ik denk dat het principieel is dat we nou de keuze maken van stemmen voor ons bedrijven, stemmen voor ons werkgelegenheid, stemmen voor ons leefbrens, kosten wat kost. En zetten wij dan in op windmoen. Zit je windenergie, dan krijg ik een goede uitlijn. En daar, die tieren is er nou, oftewel van die 8, daar kunnen we het mee bewerkstelligen. En waarom zullen we het eigenlijk net met bewerkstelligen willen? En waarom zul je nog meer willen? Daar staan we net voor. Nou, volgens mij, als we nou in de taco zinken, dat ken net hier van us. En ik vrees dat we er dan wellicht net binnen. En ik vrees echt bijvoorbeeld van Kolm, daar zit ik een bedrijventerrein. Dan zorg ik naar beter wordt. Daar hebben we nou een, nou ja, daar ben ik net heel naar kleer. En daar zitten echt enorme bedrijven die willen echt graag vooruit kennen. En daar werken echt dus mensen die hier waaien. Dus hoe zorg je dat? Nou, ik denk dat je het wat te makkelijk sorteren. Hè? Want je zei je voor dat is de oplossing, maar daar ben ik het net mee eens. Want ik krijg ik in mijn pleit al een oorlog toen ik een skofje de energieportefeuille mocht dragen, zeg maar, of in ieder geval uitvieren. Toen bleek gewoon dat deze 8 op een rij net kon, no kind bo. Ik denk echt dat er in Noord-Eerst-Friesland nog een windenergie is en ik wie moen. En die zoest ik heel goed broeken kennen, bijvoorbeeld in Betterbedorm. Dat klopt, maar het punt is eigenlijk van, je bent nou eigenlijk red door het feit dat het nou wel kan, maar die moen hier dat net kan, hier je er dan van staan. Ja, maar dat is altijd, hè. Ik bedoel, je moet er voor de realiteit. Wij zijn een partij die gewoon staat voor de realiteit. Dat is goed. Ik denk dat het gewoon heel goed is van het stiert, dan keert ik broeken en daar wordt wel behouden. Nou, het CDA staat voor vooruitzien en wij denken dat het wel meer kniepen dan wat het nood doet en dat het net genoeg helpt dat wij er wel verstaan willen dat ons bedrijven en ons werkgelegenheid oranje bloot. Punt, dank u wel. André Beeksma van D66. Waar zou je graag zien hoe je gaat willen? Nou, ik wil graag dezelfde persoon die ik straks zeg hier van me, ja. Wat mij? Ja, daar ga je zelf voor. Daar ga ik zelf voor. En wij willen het met haar hoe haar. Toevallig is Lisbeth net alleen een listloeker, maar ze is zeker wethouder, had ze onderwijs horen. Ja, maar ze zit hier als listloeker, hè? Correct, maar ze weet de prolen van onderwijs. Tenminste, dat hoop ik. Ik wil graag wel eens met haar over de rol van de gemeente binnen het onderwijs. En dan scheur ik even hoe de hele provincie, net al en door dus gemeente, maar dan scheur ik overal bij de gemeentes de rol van de gemeente te licht naar het onderwijs staat. Er gaat een hele grote yield uit Den Haag bij. 4 projecten gaat naar Noord-Oost-Friesland en de rest van Friesland. En het ministerie zou er heel graag willen de rol, de sturende rol van de gemeente daarin wat groter wijzen zou, om de driehoek onderwijs, bedrijfsleven en overheid bij elkaar te krijgen. Daarnaast is de overheid, in dit geval de gemeente, een grote werkjouwer, dus die had eigenlijk belang in om sturing te gaan op het onderwijs, wat jong wordt, tot daar maar rekening houden met de arbeidsbehoeften die het in deze regio is. En wat wil je nou weten? Ik kom er heel veel op dat soort dingen, maar ik kom de gemeente nooit zien. Nou, dat is toch wonderlijk. En dan kun je ook aan helemaal uit de schroeven wijzen. Want als onderwijs en als gemeente binnen we together met het bedrijfsleven al voor de tweede keer op Riga bezig met Friesland on Stage. En dat is een programma waarin we zeggen, we willen het bedrijfsleven beloeken bij het onderwijs en vooral bij het beroepsonderwijs. En wat we in Dokkum bijvoorbeeld hebben, daar hebben we een grote beroepencampus, daar hebben we pro-Dokkum, dus praktiekonderwijs, er zit Verda met het mbo, er zit dus VMBO-onderwijs. En de band uit het voedingsgebied, die komen hier wij.
die gaan daar naar die squallen. En tegelijk hebben we hier een protte bedrijven die zitten te springen om meesken. Je wordt op je wenken bezinnen. Ik had inderdaad alleen ik praat net al, ik ken ons steeds, ik ken al dat soort projecten ken ik, maar ik ken ook het sterktechniekonderwijs. Ik ken de technograad ken ik ook. Er zit een hele sterke binding in tussen het onderwijs en het bedrijfsleven, zolang als het project doorgaat. Het ministerie zo graag wil dat de gemeente zorgt dat ik nooit het stilzit van het project. Maar je spreekt haar net als wethouder gewoon, hè? Als listloeker van de Listloker van de ChristenUnie. Ja, die toevallig verstand van onderwijs had. Maar ik zou graag willen dat de gemeente meer instekken zou om de bedrijven en het onderwijs bij elkaar te krijgen op een manier dat het lesjong wordt op basis van het feit wat hier aan arbeidsbehoefte, wat is de behoefte ervoor. En ik zou je... Er mag nog meer gebeuren. Hij is nog net uit de schroeven. Deze listloeken van de ChristenUnie, en tevens, ik ga ze toch bij de wethouder van toch wel de mooiste gemeente van Nederland. Dat wil ik er dan ook bij zeggen. Ik zorg ook daar het belang van in. En uw partij is er ook heel goed voor dat we met elkaar zorgen dat de gemeente een belangrijke rol speelt tussen die geerwerking, tussen de squalen en het bedrijfsleven. Want het is goed voor de baan, het is goed voor de squalen. En het is goed voor ons bedrijfsleven. En als het toen uw partij leidt en ik als het toen dit zittend college leidt, dan zullen we daar ontzettend ons best voor doen om dat alleen nog maar meer vorm en inhoud te gaan. Want het komt ten goede van elke neer. Dan doen we dat graag te gerne opzoeken wil. Nou, zo, zeg maar 2 onderwijspartijen. Dank u wel. Nou, wat mij rekenen had weet dat nou Griete onbar is om in mijn utenhoogje om ergens over te praten. Ja, hier is al wat beloofd. Ik ben benieuwd. Waar moet erbij die komen? D66. Beeksma komt erbij, maar nou even aan de andere kant. Wat moest hem voorlezen? Nou, ik wil me voorlezen dat ik hier een verkiezingsprogramma lezen. Daar voel me iets in op dat ik denk, ga je dat nou een schreeuwfout of is dat serieus wat je hem daar bedoelen? Dat hier door het reduceren van het aantal zorgverlenende partners van 222 naar 6. Ik ben wel eigenlijk heel benijd hoe je hem zorgt, hoe je hem die reductie dan tabelen passen in de huidige situatie. Ik kan een beetje uitlezen, want er zijn een heel soort leken die net precies weten wat nou bedoeld. Nou, de D66 die had het idee dat ze volgens een Veendamse model dat je hem de jeugdzorg kunnen herinrichten. Dat ben hele ambitieuze doel. Ik denk een gemiddelde poli, daar werk je 20 behandelaren. Dat ben hoogopleide professionals. En Jem ben van mening dat Jem nou wanneer een keer Jem zal dan het idee ha hoe je hem nou alle te kwatten en een grote wachtlijsten kan oplossen. Dat Veendamse model ken ik net precies, maar uiteindelijk komt het hier op deel dat dit een groot probleem is met een soort professionals beneden binnen waarvan Jem denken dat kennen we op een andere manier. Ja, wat er gebeurt in Veendam? In Veendam hadden de verzwarger dat de wachtlijsten volledig verdwijnen. Waarom? Jawel, dit zit erin. De wachtlijst is volledig verdwenen. Waarom is de wachtlijst verdwenen? Er is zonder indicatie, kun je voeten dalen, kun je onder de bak. Dat houdt in dat de zorg volle jaar in het traject aanwezig is en dat net ook de calamiteiten uit het... Maar in Veendam schijnt het dus te werken, maar dat ken net al? Nee, want zoals het formulier zit, en jou reageerde dus net op mijn vraag. Ik zei, hoe wil jou dat dan inrichten? Want jou had je van 222 zorgverleners waarom naar 6 voor een hele regio. Ben ik heel benieuwd hoe je dat zegt, want het klopt net, maar hoe het formuleert zit in het verkiezingsprogramma plus. Hoe show je dat? Dat eerst ja, maar even een plus. Eerst even, hoe show je dat? Ja, wij hebben natuurlijk een zaakkundige hier opzetten, die had het ticket maken. Dat is een zaakkundige in de jeugdzorg. Maar ja, het verdedigen. Ja, nee, maar goed. Maar nou komt de plus. Nou komt de plus. Jou beweren dat 50% van onze jeugdigen een depressie zou hebben. Ik weet niet waar je die cijfers voorthellen. Dat is waarschijnlijk dezelfde persoon was die dat bereiken had. Maar daarmee wil jou van die 222 zorgverlenende partijen waarom naar 6 behandelaren. Die 6 behandelaren, dat gaat over regiebehandelaren die teams ondersturen. En zodat het dan in je zorgprogramma staat, dat een contradictie met jouw uitspraak van Sacrect. Dus hoe zie je dat dan? Eén ding, ik ga net praten over 50% over depressieve jongeren. Ik heb het over 20% van de jongeren. Maar die percentages, maar wel dat het een groot probleem weer. En Griete zei het van, als het een groot probleem is, dan heb ik mensen nodig
professionals om die problemen te tackelen. En als je hem in een programma opschrijft, wij weten ik een manier dat het met volle minder mensen ik wil ken, wil zij graag weten en wij hoe je hem dat dan show? Ik daag hem uit om uit te gaan naar Veendam, om daar de hoedse daar voor me te boksen, om in de zorg sneller om te bieden, want dat is erg belangrijk in deze, dat de zorg op tijd omgebouwd wordt, om escalatie te voorkomen. Kan ik concluderen dat je zwaar oerien komt, alleen nog dat de oplossing, hoe je dat dan onverlenen, maar dat je hem daarin principieel van mening verschillen? Mijn zorg is volle grutter. Ik daag jou uit om eens een daar maar mij erin en dan te zien wat er gebeurt in de dagelijkse praktijk. Praten we dan weer. Ik wil graag een keer mooi. Nou, misschien dat we er een dubbele afspraak van mij kennen. En een keer te keren naar Veendam en een keer bedankt. Lamme Dijkstra van de Boer-Burgerbeweging. Waar zo'n jou u daar gebollen? Waar denk je, joh? Oh ja, dat is net relevant. Super Vogelzang. Vogelzang, kom erbij. Waarom hier ik dit witte matten trouwens? Ah, weet ik het. Nee. Weet die ik niet. Ik denk wel, ik ga wat mis. Nee, niks mis. Maar wat voor een val is het? Het standpunt inderdaad van Liberaal wat is Friesland, inderdaad door de landbouw, niet alleen op dit moment, op kwarttermijn en op langtermijn. Hoe ze dat zien ons, Joggen? Hoe we dat zien ons, Jurgen? Dat zit bij ons op in. Dat hebben we altijd in zij. We hebben altijd in zij, de landbouw, mat blijven binnen een agrarische gemeente en die mat blijven, daar maken we alles voor aan. Eigenlijk ben je een soort boerenpartij. Maar we zijn wat breder. We hebben wat minder focus op de boeren. We zullen graag... Nou ja, Joost is het staat bij u op Ien. Ja, als het op Ien staat, dan is dat het belangrijkste van je partij. Maar ja, onder agrarische zitten meer bedrijven vast. Hè? Er zitten heel veel banen vast. Net echt... Nee, maar dat is weer hetzelfde verhaal als mij, dat principe. Maar het staat op Ien, maar er staat ik nog wat oors op Ien. Dus eigenlijk staat alles op Ien. Maar jij bent u dagen. Ik ben nu dager. Inderdaad, dit antwoord had ik verwachten, want dat is ook logisch. Maar ik ben heel benieuwd op welke manier dan. Want wie koestert inderdaad? We hadden helemaal onderbouwd op welke manier we dat willen. We hadden hier echt de beste groen die er is, misschien wel ter wereld. Dat betekent de bedrijven die hier binnen, die moeten we stimuleren, moeten we helpen. Dat betekent op elke manier. Dat is niet met subsidies, zo bedoel ik het niet. Maar wel inderdaad, dat ze er blijven kunnen als ze uitbreiden willen op welke manier. En je had hem uitnodigen omdat je het idee had dat zijn partij dat krijgt net toch? Nou, net toch wil ik het zeggen. Tenmin. Ik ben wel benieuwd op welke manier ze dat joggen. En zeker dus op kwarttermijn en langtermijn. Het is nou heel, ja, wie komen er inderdaad? Tenminste, dan komen we vanuit. Dus wie is, nou joggen dan alle partijen, dat landbouw een belangrijk punt is. Ik ben heel benieuwd op welke manier ze dat dan willen van. We hadden natuurlijk een heel mooi programma. Het programma Landbouw is prachtig. We hadden een hele goede ambtenaar voor de landbouw. Dus prachtig mooi. Al die goed regelt. Maar wij zitten wel bovenop de plannen die echt vanuit de provincie komen en dat soort dingen. Er leidt nou bijvoorbeeld een POVI waar ze mee bezig zijn. Pardon? Provinciale omgevingsvisie. Dus, oh, die. Nou ja, dan zit de provincie dus in één keer wat ze willen bij us groen. Nou ja, dan ben maar zie vraag wie je kent de boeren voor 100% op je rekenen. Absoluut. Dus het is een oerstallige partij, dat zijn mij door. Nou, dat vinden wij wel. Nee, wij niet. We zijn natuurlijk voor de boeren. Maar via die link, zowel met de provincie als met de Tweede Kamer als met Europa. Dat betekent dat we daar inderdaad vechten. Niet alleen voor de boeren, maar alles wat er in beweging is. En dat jouwt dus ook aan dat we op die manier voed worden. En dus hele kwarte lijn daar, en dat vind ik een heel belangrijk goed. Punt. Stop. Dan krijg je dadelijk ik de kans misschien nog een beetje te dagen. En dan krijg je het waar worst. Maar hier laten we dit bij. Dank u wel. De VVD, Peter Damstra, de best. Mooi. En waar zoest u daar gewonnen? Het CDA. Het klassieke gevecht tussen de VVD en het CDA. Oh, met het briefje er even bij? Briefje maar er even bij. Ja, nou, dat is net echt mooi, maar ter ondersteuning even. Het is het eerste debat wat ik voer, dus daar heb ik een beetje hulp nodig. Nou, pak haar aan. Ja. In het verkiezingsprogramma, nou ja, dat doen we maar net. In het verkiezingsprogramma van het CDA staat dat het CDA tasteert dat er middelgrote windmolens van 40, 60 meter hoog in de dorpen en bij de dorpen en in het boetengebied plaats kunnen om stroom op te wekken. Dat vind ik nogal wat. En ik denk ook net dat de inwoners en de bewoners van de dorpen daar blijven binnen dat ze zo'n enorme grote windmolen van 40, 60 meter hoog achter in hun tuin krijgen. Wij als VVD denken dat 15 meter weer een groot genoeg is.
Wij komen daarbij omdat er energiecoöperaties binnen die het inderdaad een windmolen van 40 meter heeft best broeken kennen. En wij denken van uit de meerskip dat Delzet willen kennen en dat de meerskip dat draagt en dat het helpen kan in deze energietransitie, dat wij daar net voorlezen willen. Nee, maar dan komen ze wel in de achtertuin te staan bij de dwarpen. En dat had nogal wat overlast. Want Ja, maar ik denk dat wel een voorwaarde is, een betingst. Ja, het is zeker een betingst dat het droegen worden maat terug dwarp zelf. Wij zeggen bijvoorbeeld het voorbeeld van Tanaat, waar het dan heel skoft is, en dan best een flinke windmolen staat, en wat het echt opsmiet voor het dwarp. En de meesten weten dat en het wordt accepteerd daarmee. Maar dan staan ze net in de achtertuin. Dat vind ik wel, want ik jerk die windmolen, echt de windmolen van Hantem, wat ik een vreemde knie stut, die jerk bij mij in de achtertuin. Ik sjog hem en ik jerk hem. Maar ik accepteer dat. En hoe volle we, ja, dat is dan één per dwarpje. Maar als er overal meer komen, zoals bijvoorbeeld hier in Halm, als een paar grote bedrijven, dat zullen een paar grote windmolens staan met. Nou, en dat ligt bij net echt noffelijk voor het dorp zelf, als er overal een stukjes 5, 6 van die dingen staan. Nee, maar mooiheid en leefbaarheid, daar gaan we nog echt even een verschil in maken. Wij vinden het echt belangrijk dat wij hier leven blijven kennen, dat wij hier werken blijven kennen. En daar hebben wij op korte termijn windmolen voor nodig. En dan word je die prijs er wel voor betel je. En Jim net? Dan zeggen wij als VVD, door dan Lietse windmolens tot 15 meter hechten, die vallen wat per mij. En dan maar een paar meer, maar dan hadden er minder mensen last van. Punt. Hij weer de uitdager, dus als nog wat worst, dan heeft hij een beurt hoor, dank u wel. Ja, we zijn nou even streng. Bert Koonstra van de FNP, die krijgt zelf ik de kans om 1 minuut te dagen. Waar zoest je hoe die gaan willen? Ik wil mijn nicht wel even uitnodigen. Die nicht, oh, het wordt een familiefeestje. Nou, zit het maar. Nou, we hebben een Skoftelien, dan hebben we een rapport gekregen. Echt voor het afval, maar met afval, maar gewoon die vangdoelstellingen voldoen. Nou, en FNP zei van, wij zullen de grootste komens, en dat is gemiddeld met ongeveer 650 kilo per persoon per inwoner, zeg maar, wordt er vervuild, zeg maar. Nou, en daar zit meer dan 150 kilo in dat GTF of GFT. Nou, en wij vinden als FNP daar maar eens focus op zetten. Jo aan de blauwe container, dus ik verwacht je wel dat Jo heel goed de focus zet op papier en karton. Nou ja, en ik wil graag zien van ja, hoe kijk je daar in meenemen om in ieder geval de grootste vervuiling, om daar op eerst op in te zetten en daar dus heel op in te zetten. Oké, ja, nee. Ik denk net dat je bij mij kreeg, want we bleven bij de blauwe container. Wij vinden namelijk wel dat we het beleid harmoniseren moeten, zoals het nou in deze gemeente is. We moeten een eenrichtig systeem hebben om te zorgen dat mensen hun afval beter skiën. En dat zit hem in het GFT-afval, dat bleek uit het rapport. Maar er stiet ook in dat het oud papier ook volle beter skiën worden moest. En dat er nog 9 kilo per inwoner, per jaar van oud papier in het griesafval komt, of in de griese container. Dat zorgt het eigenlijk wel voor dat de kostenstijging, zeg maar, op de afvalstoffenheffing, dat omheen, of net op afvalstoffenheffing, maar op de kosten die de gemeente betaalt voor het verwerken van het afval, dat omheen gaat, doordat dat volle meer verbrandingssituatie houdt. En daarvan vinden wij dat je dat juist met een blauwe papiercontainer goed skiën kan en dat leiden wezen moet. Waarom zocht u dat verkeerd? Als je die 9 kilo, die nou een oud papier zeg maar, in vervuiling komt, dan praat je 1,4% in totaliteit. En je vreet je wel om een investering van meer dan zo'n heel ton. Want je moet wel 15.000 adressen die mij nog wel een blauwe container verschijnen. Dus dat gaat heel kosten. En ten tweede natuurlijk, dus dat voor 26 verenigingen zit er wel een bepaalde traditie. Ja, die verenigingen heel die dat wel op. Hij die blauwe container net van nee. Nee, in juli 2024 gaan we als RIE een motie ondernemen litten om onderzoek te doen naar zet het verenigingsfonds op poten, zodat de verenigingen hier net de dupe van worden. Er is een systematiek in, door de harmonisatie ga je een notoire-systeem. Maar ik denk dat het heel goed is om een verenigingsfonds op poten te zetten en te zorgen dat die vereniging alsnog daarmee uit de voeten kunnen, maar wel dat je echt je milieudoelstellingen en je vangdoelstellingen en je kostenbesparingen terug juist het afval bolgeskiën op te halen bij de inwoners.
Laatste woord. Nou, daar ben ik het net helemaal mee eens. En daar hebben we een PX net, hè, want dat wordt ook goed in het rapport aan. Je kunt natuurlijk zelf de vereniging coachen, mijn afvalcoach. Dus dat zou je nog reduceren kennen. Maar ik wil het aspect van de vereniging, het is net alleen het yield, het is net alleen nog efficiëntie. Het is natuurlijk ook een samenhang. En die haal je er nou wel uit. En voor het minimale. En je haalt je nog de tijd voor. Maar ik denk de reductie die ik plaats maak, dat is naar 2030, 2034. Dus je haalt nog de tijd. En ik denk toch, er zit de FNP voor om eerst voor de GFT voor te gaan. Punt. Dan maar steen blijven en dan maar weer zitten gaan. Tenzij het... Nee. Oh. Ja. Nou, dan maar ze beide steen, want dan worst ik hem nou uitdagen. Nou, grif hoe wat oors. Ja, nee, ik moet wel even met de FNP hoe de zwaar gaat. Ik lees in je verkiezingsprogramma dat je hem inzetten willen op een wijkverpleegkundige die de regie neemt in de zorg. En ik vreeg me heel bot af, hoe show je hem dat? Hoe show je hem dat? Ja, dat is de wijkzuster, dus net zeker de wijkverpleegkundige. Maar dus juist nou gewoon dat er een bepaalde zorg is. Dus juist al die autootjes en die busjes, zeg maar, met verskaten bedrijven, die ben nou door die hele week heen. En wij zeggen, als dat nou concentreert, dat dat nou verzorgt, dat de wijkzuster wel krijgt. Dus de eigen en de heren, kiest de zwart tegen bieken horen en die ben toch neder. En als het oors, dan had je misschien wel 8 of 10 verschillende nodig. En waarom zo snel ben je in de war? Klinkt heel logisch. Klinkt heel logisch, alleen er staat net een wijkzuster, er staat een wijkverpleegkundige die de controle en de regie voert op de zorgvragen en die de verpleegkundige in het dorpen onderstuurt. En daarvoor ben ik wel wat in de betierzing, want dat valt onder de zorgverzekeringswet en wij als gemeente gaan onder de WMO. Dus vandaar ik de vraag dat ik dacht, Loeke, je hem dat dan, wie de zorgverzekeraars wij naar de gemeente? Of... Je haal je de regelingen wat terug en waar? Nee, ik haal je de regelingen naar Tronkwand, maar misschien is het Fries en Nederlands, dus ik weet het wel je lijst. Maar er staat er toch wel echt wijkzuster in. Laatste woord? Ik denk dat het heel belangrijk is om de zorg ook goed en betaalbaar te houden. En daar staat CNEC voor. Dus, Het voordeel is, je kent hoe dit soort zaken bij een koffie, een jitje visite, gewoon even erop praten. Dank u wel, Van O. Siebe komt erbij. Want Siebe die mij in mijn uitdaagje een orenliberaal of hies in mijn oor? Ik denk dat we van die punt even een komma meidje. Ik wil de heer Dijkstra wel even... Nou, de heer Dijkstra. Oh. Nou, ik ben meisje van jou, komma, een punt of kreeg ik er om wat je maar wil. Nou ja, ik wijs er een komma van. Wat ik echt even wil weten, we hier krijgt door die POVI, dus de provinciale omgevingsvisie, die bij de provincie gaat door het gebied. Daar maakt de heer Dijkstra de opmerking van ja, maar sluisteren wij haar een afdeling in de provincie, waren de afdelingen landelijk. Maar het aparte is, die POVI gaat door ons gebied, deels. Alleen als gemeente jaren we er niks van. Dat wordt opleid door de provincie, die is ermee bezig. Uiteindelijk met de gemeente er wel een beetje om mij praten. Wij jaren alleen nog maar, er zijn kaartjes, er zijn ideeën, maar we zien niks. En nou jouw punt in de richting van Dijkstra? Nou, hoe kan dat dan? Hoe kan dat dan? Hoe kan dat dan? Nou, dat, vrij makkelijk, zou ik zeggen. We zitten nog net in de raad. Dus bij dat ogenblik hebben we nog geen punt dat we steeds vanuit de provincie die we daarin meenemen. Aan de andere kant is het is het provinciebeleid en daar zit niet alleen de BBB in, daar zitten nog een aantal partijen in. Die zowel een coalitie hebben, maar ook de oppositie. Ik ben heel trots dat die daarbij ben in. Dus dat is een beleid wat in de provincie, en dat is heel makkelijk om dan te zeggen richting BBB, je zit daar ook. Maar zodra we er zitten, die korte lijn die hebben we, maar dan pakken we dan voor die onderwerpen, wij hebben dan over het vergadering, pakken we die onderwerpen op en dan komen we wat. Het is wel de grootste partij in de steden. Het is wel handig dat je daar je contacten wat hebt. Nou ja, dat hopen we er maar dat het handig is. Jo, had ze net. Nee, klopt. Nou, we hebben ook contacten, zitten we net erin. Ja, vertel. Daar komen we letter dan wel op even. Nou, nee, kom op. Dit is een biergeerkomst. Dat je zegt, wij hebben contacten bij de provinciale steden. Wil ik graag weten met waar. Wij luisteren, we praten met provinciaal belang. We praten ook wel met FNP'ers. We praten met nog mensen. Dus, en ik wil met BBB'ers neem ik om. Provinciaal wat minder, maar ja, provinciaal wat minder, maar ja, dat ben wel de wichtigste op het heden. Nou, dan moeten we zorgen dat BBB in Grut wordt, dan is die link makkelijker. Dan willen we graag introduceren. Maar jouw definitieve punt even, want jou mocht hem uitdagen voor dit debat. Wat verwieten jou hem, of wat wil je nou van hem weten?
Nou, wat ik echt wil weten, waar het om gaat is, als BBB hier aan tafel beweert, we hadden lijntjes, dan vreeg ik me af, het is net dat ze Joert binnen oprichten, ze bestaan al even. Wat gaan ze dan op dit moment al dienen van deze gemeente binnen die POVI? Ja, maar dan vreeg je jou aan hem die het nog in de rieën komen wil, van wat hij moet nota dienen. Dat is een beetje flauw, of niet? Nee, dat is net flauw. Het is de partij die zei het voor de boeren op te komen. Nou ja, daar ben je wel van doel, heb ik begrepen. En provinciaal en landelijk had ik samen de indruk dat ze dat ik al doen. Ik denk dat we genoeg bewezen zijn, zowel in de Zwarte Kamer, als in de provincie, als in de waterschappen, dat we inderdaad er voor de boeren binnen. Waar genoeg initiatieven nam en waar een minister die er bovenop zit, die het vuurde te schoon. Zie je het? Nee, ja, theoretisch zit ze er nog, want het kabinet is er nog net formeel. Ze is nog demissionair. Dus ze is nog minister. Het laatste woord van jou, als u daar... Het laatste woord is van, ik zou zeggen, wacht zitten antwoorden even op de vragen die wij hier gesteld hebben aan de provincie. Ik ben bang dat we schrikken welke invloed we hebben en wat er gebeurd is. Nou, wij blijven mij een soort twijfels efter. Maar het is net oors. Maar daar hoeven wij de nacht gelukkig net mee, want we gaan nog 2 te gaan. En als eerste van die 2 eersten wil ik je graag Adel Braaksma. Ik ben heel benieuwd waar zo Tjenoeri haar was. Ik wil mevrouw Vellinger van de ChristenUnie graag. Mevrouw Vellinger, ja. En wat woon je haar val is? Ik hier het verkiezingsprogramma van de ChristenUnie ook eenmaal lezen. En natuurlijk, ik ken het eigenlijk net lossen. Je bent natuurlijk nog wat leesloker, maar nog steeds wethouder op het onderwijs. Het IHP, dat speelt nog een beetje. Het IHP? Het huisvestingsplan, integraal huisvestingsplan. En ik zie net in het verkiezingsprogramma van de ChristenUnie staan. En ik denk, vanuit het onderwijslandschap wordt er wel aan vragen om dat te herzien. Even voor mijn helderheid. Dat plan, dat gaat erover van welke squalen maternijbouw ha of zo? Klopt. Oké. Nou, Jogie in daarover als wethouder, maar je staat hier als listloeker. Nou, petje op, petje af. Zie je zelf maar uit welke petje opdogen. Maar wat is jouw reactie? Nou, ik denk dat het eerlijkste is dat ik je Joert gewoon even steen als listloeker van de ChristenUnie. En dan klopt het dat we net heel nadrukkelijk in ons verkiezingsprogramma iets steen hebben over het IHP, dat integrale huisvestingsplan. Dat is een plan wat we als gemeente in mijn elkaar te zetbest binnen. Je moet het in de tijd zetten wanneer het elke squal aan de beurt is van nijbouw. En dat is, door het zittende college werd ik dan een nooit deel van het maatje van zijn we zetten dat even on hold, want we weten alle keer de bouwprijzen riezen de pan uit en dat had gevolgen voor de bouw van squalen. Dat is een heel mooi en duidelijk antwoord. Nou, ik daar wel een vervolgvraag op, want we weten inderdaad dat de prijzen die worden steeds duurder en er valt haast geen beleid meer op te schreeuwen. Nu hebben we in Liussus krijgen een hele mooie nieuwe squalen gekregen. En toch slim subsidies ondervregen, onder andere het DUMAWA, het Duurzaamheidsfonds, is bijna een kwart van uw budget door subsidies binnenhalen. En zien dan ook mogelijkheid om dat uit te rollen in de rest van de gemeente Campus Kalm en Squalenpark A. Nou, als ik daar antwoord op jou zoek, dat waren als wethouder en dat wil ik op dit moment even net doen. Maar ik ga er inderdaad kennis van naam, krijgen ze weer alle keer dat er in Liussus. En nou, dat vind ik echt een heel mooi voorbeeld van hoe het een meerskip om zo'n squalen heen stiert en daar ook fageert. Daar hebben ze een verbouw gekregen van de squalen. En daar had het squaalbestuur, en weet je, dan weer onderdeel van het maatje, zelf een subsidie voor onvregen, die nou toch een paar ton weer. En die centen kon de gemeente besparen. En dat vind ik heel mooi. En wij als partij juichen dat heel erg daar, want alle centen die we ergens zoals wij krijgen kennen, dat kunnen we jederbroeken in oren werpen. Laatste woord. Ik ben tevreden met het antwoord. Het stond net in het programma, maar mevrouw Vellinger had het goed verwoorden. Nou, dank u wel dan. Maar zo weer zitten hier. Vele laatsten zullen de eerste zijn en andersom. Dat blikt Jon ik alweer. Ja, dat even een stichtelijk woordje in deze kerken. Prachtige locatie. Maar aan jou de laatste kans om nog 1 minuut te dagen. Nou, ik wil graag een stukje verheldering hebben bij het verkiezingsprogramma van de BBB. Dus daar wil ik nog graag mee in. Nou, Dijkstra, joh, mij weer in de baan. Wat wil je graag weten? Nou, weet je, nou hebben we kwartlien dat landbouwdebat gehad. En toen heb ik meneer Dijkstra heel duidelijk gezegd, voor uw partij is het landbouw groen van natuur. Ja. Nou, toen pakte ik het verkiezingsprogramma van de BBB er even bij. En
daar vond ik daar iets heel aparts in staan. Jo zijn, wij zijn vaststander, of jouw partij zei, wij zijn vaststander van de 3-30-300 regel. Nou weet ik net, uit jou mij bekend? Nee, ik denk dat er hier en daar nog wel een is die dat net weet. Dus lees dat even uit. Mijn punt is, dat staat in dat elke nijbouwwenning in uw gemeente, dus dat is ook in de 52 dorpen, maat vanuit zijn huis drie BM's kennen. En wat me de meeste verbazing alweer, maar je best wel weten, binnen 300 meter moet elke inwoner in een natuurparkje wezen kennen. En jou binnen de partij die zegt, landbouw gaat voor natuur. Maar als jou dit willen, wij willen jou voor elke inwoner maar binnen 300 meter in natuur wezen kennen. Dat gaat of ten koste van woningbouw. Ja, eerste vraag even. Hele goed. Rustig maar. Maar je nog blijft wezen dat je net in de Ronestad kandidaat bent, maar... Daar hebben we 30 centimeter. Nee, flauwkul. Nee, wat we heel belangrijk vinden is de landbouwgroen. Dus echt waar zowel akkerbouw, het zij veeteelt is, maar blauwe. Dat is een heel belangrijk punt. Daarnaast zezen we de mensen die in een dorp, in een stad wonen, die moeten het green schenken kennen. En er zijn meer dan genoeg lietse stukjes van Staatsbosbeheer, van natuurmonumenten, van oorstukjes, we hebben een tagging. Dat stuk willen bewaren, dat er geen landbouwgroen. En het is niet zo dat we nou dan zeggen van, hier wordt een huis gebouwd en daar moet inderdaad BM, ja nee, dat was iets verder zeg ik nog. Er zit nog bouwen nog onder. Maar dan is het zo van, op het moment dat dat landbouwgroen hast, daaromheen ben ik boomwallen of aan de andere kant. Het is net zo, het is meer wie zeggen van natuur. En dan daarnaast, heel belangrijk, behoud van de landbouwgrond. Je bent toch ik green, dan vind je hem dit toch prachtig, of niet? Ik kan me de tongen er wel aanbieden. Nou, zo zitten, wacht je daar nog even mee. Nou, eerst nog even... nergens net om. Want de BBB stiert van landbouw, dat is duidelijk. Maar jou bent de BBB in de gemeente Matheus-Friesland. En volgens mij woon je in Waaksens. En volgens mij is een hele grote kracht van uw landschap is het iepen landschap. Willen jou nou dat elke inwoner die in dat iepen landschap woont, binnen 300 meter, het staat in jouw programma, ik bedenk het net, in een bosk wezen kan. Een bosk of een BM, ik bedoel, dat is net helemaal hetzelfde, joh. Nee, daar kan ik wel iets van zeggen. Ik woon inderdaad in mooie Waaksens. Naast je huis is inderdaad een stukje natuurgebied al van Staatsbosbeheer. Dat is de ene kant. De andere kant, de oorkant van het dorp, kunnen we echt de natuur in. En had ik het huis, daar inderdaad bijmen, een dik of zo bijmen aan de andere kant. En dat geldt, denk ik, voor elk huis wat ik in dit dorp, want dat ik in Brandgem en in Foutgem, in die raad, is dat zo. Dat willen we dus behouden. Dus het epenlandschap broeken voor de landbouw. Inderdaad, daarna zezen we dus. En dat is, vind ik, een must om weg te zezen. Echt een stukje natuur. En dat nou, en voordat je de tongen er al biedt, het laatste woord. Ik lees in jouw verkiezingsprogramma toch echt dat jou dat echt van nijbouwwoningen willen. En als je dat nog realiseren maakt, dan maakt dat of op groen van woningbouw of op natuur, of op landbouw. Dat is jouw stelling, maar ik zou zeggen, vraag niet hoe het kan, maar profiteer ervan. Toch? Of net? Ja. Ja, het betekent dat we nu naar de afronding gaan van dit debat. Mij dank voor zelfs de mensen uit Holland die het verzorgen hebben dat er mooie stellingen betoogd waren. En mij dank voor zelfs ik aan de listloekers die het net alleen gereven hebben om hierheen te komen. Maar ik wil nog even een stap verder gaan. Die gewoon ik reed binnen om haar in de vrije tijd in te zetten voor het wel en wee van deze gemeente. Werd we misschien wel een beetje oorzoek denken, maar werd we ons al je grutsk oervielen en werd we de toekomst van de jeugd in deze gemeente voor veilig stellen willen. En dit had daar ik mij de meest saaie dingen voor inzetten wil door rapporten te lezen. En ik mag er net aan denken, al die vergaderingen. Maar ze doen het. En net misschien omdat dat vergaderen en dat stikkenlezen de hobby is. Maar omdat ze passie hebben voor deze regio. En dat vind ik geweldig. Dus een applaus voor deze kandidaten.
En ik hoop dat we op 18 maart, want dan kan er stemd worden, dat we weer applaudisseren kunnen omdat ze het al hier oprijden gaan. En je weet het, stem omdat het kan op 18 maart. Dank u wel. Het is 10 uur. Goedenavond, ik ben Sander Verschoor. Door hoge waterstanden staan in Nederland kades onder water. Onder meer langs de Nieuwe Maas in Rotterdam en Vlaardingen. Het Noordereiland en enkele wegen zijn afgesloten. In Deventer zijn delen langs de Rijn en IJssel onbereikbaar, inclusief trappen bij de Wilhelminabrug. Dit kan mogelijk tot eind februari duren. De eerste onderhandelingsdag tussen Oekraïne en Rusland in Genève eindigde na 6 uur zonder doorbraak. De gesprekken gaan morgen verder onder bemiddeling van de Verenigde Staten. Eerdere door de Verenigde Staten gesteunde gesprekken in Abu Dhabi leverden niets op, terwijl de oorlog al 4 jaar duurt. Het aantal directe doden door drugs is in 10 jaar verdrievoudigd, van 123 in 2014 naar 378 in 2024. Dat meldt het CBS. Volgens ANP nam vooral de sterfte door opioïden sterk toe, tot de 161 gevallen. Deze middelen veroorzaakten 43% van de drugsdoden, vooral bij mannen van gemiddeld 48 jaar oud, zo blijkt uit de gegevens. Van de 115 slachtoffers die gewond raakten bij de cafébrand in het Zwitserse Grand Montana, worden nog 67 patiënten behandeld in Europese brandwonden- en revalidatiecentra. 2 slachtoffers zijn inmiddels teruggekeerd naar Zwitserse klinieken.